Goedenavond, welkom. Mijn naam is Syne Fonk. Ik vertel vanavond graag wat over basisinkomen, over basis en inkomen en over de behoeften die daarmee te maken hebben. Ik heb de afgelopen jaren me bezig gehouden met alternatieve geldsystemen, met lokaal geld. We zijn dus steeds meer verdiept in het basisinkomen, maar op een gegeven moment de verandering van de economie, kritisch bankieren en verschillende aspecten die daarmee samenhangen. Ik wil graag vanavond proberen om dit enigszins interactief te houden, dus ik kan op elk moment onderbreken of dingen aanvullen of inbrengen. Vooral bijdragers denken van nee, die mist even een stuk of iets anders. En ik zou dan graag willen beginnen met eerst even in beeld te brengen, wat zijn basisbehoeften? Zouden we daar even wat dingen, maar wat is uw eerste basisbehoefte? Nou, voedsel, onderdak. Voedsel, onderdak. Andere mensen iets? Warmte. Warmte is inderdaad ook iets. Dus zijn een aantal basisdingen waarvan iedereen zegt van hé, daar heb ik eigenlijk een enorme behoefte aan, die wil ik graag hebben, die heb ik nodig. Ja, het kan eigenlijk van alles zijn behalve geld. Want dat is niet echt een behoefte. Precies. Dus dat is een hele belangrijke. Dus daarom ook inderdaad. Frisse lucht. Ik heb even zo wat dingen onder elkaar gezet. Frisse lucht, water, voedsel, kleding, dak boven het hoofd, gezonde leefomgeving, schoonheid, inspiratie, verzorging. En dus allerlei aspecten waarvan je kunt zeggen, hé, dat zijn als het ware dingen waar ik een behoefte aan heb. En die behoefte is dus iets anders dan mijn behoefte aan, ik wil even noemen, aan geld. Dus ik wil dat vanavond proberen heel duidelijk uit elkaar te houden. We hebben een behoefte, die zit in dit soort zaken. En een van de dingen die we gebruiken is geld. Nou, daar komen we zo meteen nog op terug. Dus behoefte en geld uit elkaar halen. Geld is papier en blik, om het even simpel te zeggen, zeker tegenwoordig, of zelfs alleen maar digitale cijfers in een computer of op een scherm. En behoefte, dat is persoonlijke zaken waar je goed in voelt, waar je zegt, dat is mijn deel wat ik nodig heb. En om het nogmaals heel duidelijk te zeggen, geld is daar nooit een onderdeel van. Geld is alleen maar een ruilmiddel. Nou, dat is dus een aspect wat op allerlei niveaus een hele belangrijke rol speelt. Ik wil u graag even meenemen om iets te vertellen over de rechten van de mens. Dan zult u natuurlijk zeggen van wat hebben de rechten van de mens nou met ons geldsysteem te maken. Dat raakt aan het aspect dat wij eigenlijk op een heleboel manieren zouden kunnen zeggen dat wij een recht zouden kunnen laten op geld. Een recht zouden kunnen hebben, namelijk dat wij een deel in deze economie van geld nodig hebben om onze basisbehoeften te kunnen voorzien. Maar ik wil er ook even wat woorden bij noemen. Dat heeft ook iets te maken met soevereiniteit, zelfbeschikkingsrecht, het gevecht om vrijheid, als individu vrij zijn in de dingen die je wil doen. En dan komen we dus ook eigenlijk daarmee ook al op een soort stukje geschiedenis, ik kom daar zo meteen nog op terug, en hoe wij in de loop van onze geschiedenis als het ware aan het vechten zijn om tot vrijheid te komen. De strijd om rechten, om gelijkheid, iedereen kent Martin Luther King, Gandhi, Nelson Mandela, die waren dus niet bezig om inkomen, de strijd voor inkomen, maar wel om een bepaalde strijd van innerlijke vrijheid van de grond te brengen. En wat loopt daar dan doorheen als rode draad? Kun je zeggen, nou, eigenheid ontwikkelen, ruimte voor je eigen individu, zelfstandigheid ontwikkelen, soms tegen de verdrukking in. Dat lijkt als het ware, je moet werknemer zijn, je moet je verplichten voldoen enzovoort, en toch zelfstandigheid ontwikkelen. En dus, zoals we net noemden, die zelfstandigheid met name in behoefte. Ik neem u even mee om even een aspect te laten zien waar we zo meteen dieper op ingaan. De huidige situatie. Er bestaat een doodstraf in een heleboel landen. Recent nieuws, in de afgelopen 10 jaar hebben er 30.000 mensen in Nederland onschuldig vastgezeten. Er worden verschillende landen en bedrijven gemanipuleerd door verschillende organisaties. Nou, ik hoef het denk ik allemaal niet even op te noemen, maar wat er dus gebeurt is op zichzelf niet helemaal netjes, even zacht uitgedrukt. Dus er is eigenlijk sprake van een schijndemocratie die wordt gebruikt als een machtsmiddel. Dus een machtsbasis die achter de schermen ligt, waar je dus kunt zeggen van, ja, er gebeurt van alles, maar de werkelijke dirigent, de werkelijke die dus beslist of bepaalt, zit achter de schermen verstopt. Dus diverse vormen van elite en machtsorganisaties, en ik denk dat iedereen
bij 1 minuut nadenken daar al meerdere van kan noemen. 9/11 wordt daar dus onder andere in genoemd. En 9/11 is met name belangrijk geweest omdat we daar zagen, plotseling worden onze rechten ingeperkt, terroristen moeten opgepakt worden, aanpassingen in wet en regelgeving. En eigenlijk een enorme omslagpunt waarin je ziet van, wij staan eigenlijk op een bepaalde manier plotseling in het verdachte bankje. In ieder van u. Dus eigenlijk zou je kunnen zeggen, wat is nou de balans? Waar zijn wij nou eigenlijk, wat speelt er nou? Je kunt dus zeggen in een samenleving van, je moet voorwaarden scheppen. En je moet dus op een bepaalde manier moet je ook kunnen sturen. Je moet opkomen voor ieders rechten. En je kunt de massa natuurlijk ook manipuleren. Dus waar zit nou de integriteit van die bestuurder? Om te zorgen dat die balans dus naar een richting gaat waarin je zegt van, daar is het menselijk, daar klopt het, daar is het voor de hele samenleving goed en daar ben je met elkaar dus met iets bezig wat houtsnijdt, toekomstgericht is, eerlijk is, gezond is, enzovoort enzovoort. En dat moet je natuurlijk dan wel willen. Dus dat is ook een hele belangrijke vraag. Dus eigenlijk kom je hier op een heel stuk van intentie. In het bedrijfsleven speelt dat op het moment ook een belangrijke rol, dat steeds meer bedrijven ook gaan werken met codes en verschillende soorten regelingen van zorg. Dus dat je als het ware iets doet om die intentie, om die uitgangspunten vast te leggen. Nou, vanuit de medische wereld hebben we natuurlijk ook daar allerlei bekende voorbeelden van, waar ook dan toch weer helemaal niet aan gehouden wordt. Maar dat even te zijn. De rol van de media. Wat dus regelmatig blijkt. Dingen komen niet in het nieuws. Dingen komen verwrongen in het nieuws. Het nieuws geeft niet, althans de indruk dat het niet objectief of onbevooroordeeld de informatie doorgeeft die er is. En wat er natuurlijk daarnaast ook doorheen speelt, het hele samenlevingsveld en zeker alle wetten en regelgevingen die daarin zitten zijn op een bepaalde manier nogal onoverzichtelijk. En er komen steeds meer wetten en regels bij als u zegt wat is nou artikel 27 van het burgerlijk wetboek. Maar u dient eigenlijk uw wet te kennen. Dus ja, er zit eigenlijk wel fout, want u weet niet wat het is, artikel 27. Dus dat is eigenlijk een heel ernstige zaak. Maar zo zie je dus dat we dus een systeem hebben gecreëerd waar we dus niet meer bij kunnen, wat over ons hoofd heen gaat en waarmee dus de burger, het individu, als het ware compleet verdwijnt naar de ondergrond. Namelijk als diegene die zich dus moet houden aan allerlei regels en af en toe eventjes een bekeuring krijgt of een boete of een gevangenisstraf of een boek, om even grof bij te sturen. Even terug naar de rechten van de mens. De rechten van de mens zijn in een aantal stromingen nogal belangrijk. Ook bij SOPN wordt het als een heel belangrijk punt genoemd, bij meerdere. Maar wat zijn nou precies die rechten van de mens? En waar komt het vandaan? En dan, als ik dat dan even zo een beetje chronologisch opsom, opgesteld in 1948, niet bindend in principe, wel allerlei landen die het onderschrijven. En daaronder dus internationaal verdrag, economisch, sociale en culturele rechten en een internationaal verdrag in zaken burgerrechten en politieke rechten. En dan zit daaronder eigenlijk van iets meer recente datum, het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens en natuurlijk allerlei deelverdragen. Maar dus de laatste zin als belangrijkste, wie is hier nou eigenlijk aan gebonden? Nou, in principe dus eigenlijk niemand. Wettelijk gezien niemand, het is een vrijblijvende overeenkomst die je dus maar je kunt zeggen dat je het mooi vindt. Dus dat is heel belangrijk om dat te beseffen. Ik heb even alleen maar artikel 1 tot en met 4 eventjes overgenomen. En dan zie je dus eigenlijk dat de uitgangspunten die hier genoemd worden best wel bijzonder mooi zijn. Ik zal u even besparen om het voor te lezen. Ik neem aan dat iedereen het zo goed kan zien. Maar even de essentie dus eigenlijk. Iedereen heeft recht. Iedereen mag zijn recht laten gelden. Je bent als mensheid gelijk. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Dus misschien zou je eens moeten beginnen om eens te kijken of je de rechten van de mens zou kunnen verklaren tot wetgevend recht. Daar lijkt dus nog een redelijke spanning te zitten. Er zijn ook kritieken op de rechten van de mens. Dus deels vaak gaat het over het recht van de sterkste. In een aantal culturen wordt er eigenlijk opgezegd van wacht even, de rechten van de mens is iets opgelegd vanuit het westers denkbeeld, vanuit de westerse visie. Dus dat kom je in Arabische samenlevingen tegen. Dus je moet eigenlijk kijken naar wat kun je dus
hoe kun je nou zorgen dat je tot iets komt waarop mensen ja kunnen zeggen. En daarnaast kun je ook zeggen, nou misschien is dat wel erg groot om naar te streven en moet je dat eigenlijk meer lokaal of zelfs regionaal gaan organiseren. En tenslotte niet onbelangrijk de laatste regel. Wanneer een recht zou opgaan voor individuen in de staat, hoe zit het dan met alle mensen die stateloos zijn, die op allerlei manieren zeg maar buiten het systeem zijn gevallen. Ik wil u vervolgens eigenlijk graag even meenemen. We hadden straks even een stukje van wat zijn basisbehoeften. En nu komen we eigenlijk op een volgende stap. Wat zijn nou het doel en ideaal van onze samenleving? Dus waar doen wij het voor? Waarom is nou eigenlijk onze motivatie om dit soort zaken in de samenleving, waarom u hier zit, waarom u bezig bent met allerlei activiteiten, wat is onze motivatie daarvoor? Dus ik zou u even willen uitdagen om dat even in 4 woorden, zinnen even aan te geven van waarom doe ik wat ik doe? Waarom bent u hier? Waarom bent u betrokken? Wat is nou uw motivatie? Dus dat wil ik u hierbij graag toe uitnodigen, om dat er even kort en kernachtig neer te zetten. Want het is natuurlijk hartstikke fijn, ik klets mijn uur vol en u zegt na afloop, nou dat was heel interessant, is er nog koffie? En dan gaan we weer verder. Dus ik probeer bewust dat even nu om te draaien, om uzelf eens even uit te nodigen van oké, waar doet u het voor? Verbinden en kennis delen. Rechtvaardigheid ook heel belangrijk. Iedereen is gelijk. Verbinden en kennis delen, iedereen is gelijk. Menswaardiger, we gaan naar hoger bewustzijn. Menswaardiger, naar een hoger bewustzijn. Werkelijke vrijheid. Werkelijke vrijheid. Oké. Ik denk gelijkwaardigheid voor iedereen. Verdeling van volledige, alle grondstoffen, alle hulpmiddelen enzovoort. Dat het niet alleen maar bij een klein groepje zit zoals nu het geval is. Oké. Dus gelijkwaardigheid voor iedereen en verdeling van grondstoffen en al het andere wat er is. Ja. Op gelijkwaardige basis. Oké. Ik heb hem even een paar opgeschreven waar je dus naar zou kunnen kijken en kunnen denken. Iedereen zal het ook op zijn eigen manier kunnen verwoorden. Verschillende aspecten waar iedereen dus zijn eigen invalshoek en zijn eigen kleuring aan kan geven. Maar inderdaad waarin je dus ziet dat gezond, eerlijk, duurzaam, sociaal, ik wil ook wel zeggen toekomstgericht, goed voor onze kinderen, in ieder geval als kernwoorden heel vaak in terugkomen. Nou, dan komen we dus een beetje nu op een soort overstap, wat meer richting het geldsysteem. Als er dus een recht is op bepaalde behoeftes, of als wij vinden dat het dus eerlijker moet zijn enzovoort, en wij leven dus in een economisch systeem, dan kun je dus zeggen, bestaat er dan ook een recht op geld? Want iedereen is het ermee eens, maar je gaat naar de supermarkt en je wilt graag iets kopen, maar op het moment dat je geen geld hebt, nou, er zijn voldoende mensen tegenwoordig die dan kunnen uitleggen wat er dan gebeurt. Dus even kort kernachtig samengevat, zonder pinpas geen leven. Want alles wordt steeds meer elektronisch enzovoort. En daarin dus heel erg de kernvraag van wat is dan die rol van het geld? En als wij dus zeggen van, wat het onderwerp is van vanavond basisinkomen, kun je dan zeggen dat er een recht is op geld, omdat wij zeggen met elkaar dat we recht hebben op. Ik wil er graag nog even een aspect bij betrekken, dat is natuur en economie. En nu komen we op gevaarlijk terrein waar ik u wil vragen om bijzonder goed op te letten. Economie. Ik heb het expres even anders opgeschreven. Zonder eco is er geen economie. Alles is uit de natuur afkomstig. En we blijven maar praten over de begrotingen, de jaarcijfers en over hoe het gaat met het kapitaal en de vermeerdering ervan en de rente en de rentelast en de schulden enzovoort. Terwijl komisch genoeg iedereen in elk jaarverslag kan lezen dat het ontzettend slecht gaat met de natuur. De natuur de leverancier is van voedsel, water, frisse lucht, grondstoffen, ontspanning, noem maar op, noem maar op. Maar we hebben het alleen over economie. Dus het is hetzelfde als je zegt van nou dit is de hele wereld, even als symbool. En dan gaan we het alleen hierover hebben. En vooral iedereen moet wel realistisch blijven, we hebben het alleen hierover. Goed. Nou, dat is dus het probleem met economie. Dus je kunt zeggen van,
is de economie op een bepaalde manier eigenlijk strijdig met wat dus een gezonde manier van leven is, strijdig met basisbehoeften. En hoe zit dat nou eigenlijk met het huidige economische model? Nou, wat je dan ziet na enige doorstuderen is dat er eigenlijk bijzonder veel economische filosofieën en theorieën en modellen bestaan. Ik zal u besparen om die allemaal te gaan samenvatten. Wat ik er wel graag over zou willen zeggen, is dat ze allemaal met hetzelfde probleem komen, namelijk de invoering ervan. Die invoering, dat is eigenlijk dus het kernprobleem, zou je kunnen zeggen, wat eigenlijk misschien wel aan de basis nog ligt van de invoering van een basisinkomen en dat soort zaken. Want, even heel simpel gezegd, waarom is het die mensen eigenlijk niet gelukt? We hebben een geldsysteem. We hebben een wereldgeldsysteem, we hebben flitskapitaal, waar wat met miljoenen, miljarden, triljoenen over de wereld heen en weer gaat. We hebben verschillende landen met hun eigen geldsysteem. We hebben instortende economieën enzovoort. Van wie is geld? En wat is waarde? En wat is waardevermindering? Dus ik geef u even deze woorden mee waar we in de loop van onze sessie van vandaag zeker nog op zullen terugkomen. Maar om eens te kijken naar het aspect eigendom, het aspect geldsysteem, het aspect de waarde en vooral ook waardevermindering. Het gaat slechter met de economie en de prijs van uw huis is plotseling bijna gehalveerd. Nou, ik weet niet 30% minder, maar in ieder geval flink naar beneden gegaan. Maar waar is dat nou eigenlijk dan? Waar is die 30% en wat is er dan überhaupt verminderd? En slaapt u er één nacht minder om in uw huis of is uw huis plotseling lek? Even, qua bewustzijn zit daar nogal een grote trigger in. En dan wil ik daarnaast even de onderste twee zinnen even omdraaien. Wij zitten en werken in een systeem. En het systeem doet iets met ons. Het stelt eisen aan ons, het maakt dat wij bepaalde dingen op een bepaalde manier moeten doen. En tegelijkertijd is het voor ons dus vrij lastig geworden. En daarom dat wij straks ook begonnen met wat zijn de basisbehoeften, waarbij u enthousiast zegt, nou oké, geld hoort er eigenlijk niet bij enzovoort. Nou, dat weet u wel heel erg. Voor de meeste Nederlanders is de eerste basisbehoefte meestal geld. Loterij winnen, postcode loterij, noem maar op. Maar in ieder geval zorgen dat je een flinke bak geld hebt. Zodoende wil ik u eigenlijk uitnodigen. Ik wil u vanavond uitnodigen. We beginnen nu een bank. We gaan zelf ons geld maken. Ik heb vast wel biljetten meegenomen. Ik weet niet hoeveel, maar ik had gedacht. Maar we beginnen een bank. De drukpers staat hierachter al klaar. En ik had zo voorgesteld dat we beginnen met 100 miljard. Die gaan we drukken, uitgeven en we gaan zorgen dat dat in circulatie komt. En we gaan daar ook aandeelhouders bij nemen. U krijgt een paar procent per jaar krijgt u als uitkering daarvan. Ik schets u dit beeld eventjes om u in een notendop en in een heel vertekend beeld maar eventjes te schetsen hoe een geldsysteem op een gegeven moment ontstaat en wat er dan gebeurt. En dat kun je natuurlijk zeggen, ja goed, het is ook vanuit de regering gebeurd, het is vanuit enzovoort. Prima, er zullen ook nog wat dingen meespelen. Maar in principe belet niemand ons om vanavond te zeggen, hé, wij beginnen een eigen geldsysteem. En we gaan dat meteen flink aanpakken en we gaan dat doen. Je ziet dat bij veel lokale geldsystemen, waar we zo meteen nog even op terugkomen. En de vraag is eigenlijk, waarom doen wij dat niet? Hoe komt het dat wij braaf naar de bank blijven gaan? Enzovoort, een bank die enige jaar geleden eigenlijk al failliet was, die voor 200 miljard van ons belastinggeld ondersteund moest worden, die vervolgens net weer iets beter gaat nu, met een heel langzame stijging, maar nog steeds is het heel moeilijk om bijvoorbeeld geld te lenen enzovoort. Dus wij zitten eigenlijk aan een systeem gekoppeld waarvan wij zelf zeggen, ja, eigenlijk is het gek voor woorden, die bank had gewoon failliet moeten laten gaan. Net als elk bedrijf in Nederland. Maar nee, de minister vond het nodig om in te grijpen, met name om het systeem dus als het ware niet instabiel te laten worden. Nou, ik kan in ieder geval zeggen dat het systeem al verschrikkelijk instabiel is. En dat ook al was voordat het slecht ging met de bank. Maar even deze stap met name, om eens na te denken ook over eigendom. Dus wij zelf een bank beginnen, nou dan kunnen wij zeggen met z'n allen, wij zijn eigenaar. Een geldsysteem kun je in principe zelf opzetten.
En natuurlijk, hè, iedereen weet, ja, dan krijg je problemen met de belastingdienst, je krijgt problemen in de bankgarantie, ja precies. Maar dat is dus allemaal, we zitten en werken in een systeem. En we moeten dus proberen ons bewust te worden van het systeem waar we in zitten. En net als allerlei stromingen wel zeggen, je moet je bewust worden van het lichaam waar je in zit. Nou, wij moeten ons bewust worden van het lichaam waar wij in zitten. Wat dus een ongelooflijk systeem is met allerlei voetangels, klemmen enzovoort. Waar hebben we het dan eigenlijk over? Waarom is dit nou eigenlijk zo belangrijk? En waarom zullen we het zo moeilijk doen? Waarom gaan we niet gewoon zo door als het gaat? Het gaat met name wat we straks ook al eventjes noemen over de geestelijke vrijheid van het individu. Eigenlijk mogen doen wat je wil. En niet omdat je zegt van nou ik doe lekker toch mijn eigen zin, maar gewoon dat je bewust vanuit binnenuit kunt zeggen van hé, ik heb behoefte dit en dat en ik wil dat graag ontwikkelen. En onszelf en de samenleving dus vrij van dwang maken. Dus ik had straks al wat ik even noemde, van we moeten zorgen dat we dus als het ware de loop van de geschiedenis, van slavernij tot langzamerhand van bevrijding enzovoort, voortzetten en zien van hé, het centraal stellen van de burger, van het individu, daarbij van de natuur als eerste levensvoorwaarde en onze toekomst centraal te stellen. Ik kwam laatst daar een hele mooie doelstelling van tegen bij een organisatie, die eigenlijk zei om datgene wat er nu is, in goede handen te kunnen geven aan onze kinderen. Op een goede manier te kunnen overdragen aan onze kinderen. En dus eigenlijk ook toekomstgericht in alle aspecten te werken. Nou, geschiedenis van geld komt een paar keer naar voren. Ik zal even een paar kleine dingen, ruilhandel, het maken van muntjes, gerommel met geld dat afgeveild wordt, enzovoort. Tempeliers met een heel belangrijke financiële rol in Europa. Tollenaars als bekend beeld. Waardevolle goederen als ruilmiddel. Zout, goud, noem maar op, allerlei dingen die dus als het ware op die manier een waarde kregen. Borgstellen en natuurlijk delen van de oogst, vooruit betalen, want straks krijgen we oogst en dan kunnen we nu vast dit of dat lenen. Allerlei manieren om als het ware die uitwisseling tussen individuen en datgene wat je daar dus wilt bewerkstelligen, namelijk dat je dingen makkelijk kunt ruilen, dat je aan je spullen kunt komen enzovoort, te bewerkstelligen. Nog een keer over geld. Wat is deze locatie u waard? Een kilo papier. Een kilo papier, oké. Ik ervaar schoonheid. Ik denk niet dat je er een waarde aan kan leggen. Nee. Ik kan hier een waarde aan leggen. Precies. Nee. Net zoals de mens zelf. Ja. Ja. Toch zijn er heel wat mensen die voor tropische eilanden en dergelijke miljoenen en meer neertellen. Ja, maar het is een illusie, want het kan nooit van jou zijn. Het is, elk stukje grond is naar mijn mening gewoon opgeëist. Precies. Met geweld. Dus inderdaad, dat is ook even waarom ik dit bewust ook even tussen zet. Van ons even zo van, inderdaad, in principe is elke locatie van iedereen, zou je kunnen zeggen, als mens, vanuit het recht van de mens gezien en dergelijke. Nou ja, maar dat zie je dus vaak op de mooiste locaties, enorm dure hotels waar dus eigenlijk gewerkt wordt aan het vergaren van geld. Nou, dus zo interessant komt er al een paar keer te sprake. We hebben wat problemen met ons huidige geldsysteem. Dat is even heel erg eenvoudig gezegd zelfs. Denk even aan Griekenland, denk aan Spanje, denk aan noem maar op. Wat er allemaal eigenlijk niet goed gaat. Italië, dat bungelt enzovoort. En nog niet eens over de Oostbloklanden gehad. Sorry? Dat bungelt. Ja, van alles. Dus dat is even... Schiereiland. Ja. Dus dan naar bedrijven toe. Inzakkende omzet. De cijfers van Duitsland heel recent. Enorme inklappen van de export, zowel als de importcijfers. Krapte op de financiële markten, wegzakken van vertrouwen van de consument. Dat wordt nog een heel belangrijk zo meteen, daar gaan we het nog even over hebben. En een kettingreactie in wegzakkende landen. Wat iedereen ook wel intussen gehoord en gelezen heeft van, ja, eerst Griekenland en als nu Spanje erbij komt, dan moeten we afvragen of al die andere landen dan nog wel voldoende veiligheid hebben, of ze nog wel geloofd worden op de financiële markten. Nederland wonderlijk genoeg met een overschot op de betalingsbalans, waarvan je dan denkt, als we nou een overschot hebben op de betalingsbalans, en we hebben 200 miljard om even een paar banken te redden,
En daarnaast roepen we dat er bijna nergens meer geld voor is. Een voedselbank. En ja, de voedselbank, ja precies. Maar goed, dat is even alle aspecten van bank even zo benoemd. Dus er zijn verschillende dingen die zeggen van, Nederland is toch wel een heel wonderlijk land. Eigenlijk ook een redelijk financieel ondoorzichtig land. En dan natuurlijk niet te vergeten, ik weet niet of iemand wel eens de teller heeft gezien van de Amerikaanse schuld. Nou, die hebben ze een poosje terug moeten uitbreiden, want het was niet meer op het scherm. En dat was dus met name omdat het dus gewoon inderdaad in zo'n extreem tempo bergafwaarts gaat. Hè, dus ik bedoel daarmee dat de schuld in zo'n enorme mate toeneemt. Dat het zelfs het aflossen niet meer lukt. De rente niet, de rente kan niet nog wel afgelost. Sorry? De rente kon niet nog wel afgelost. Nee, nou precies. Hè, dus er was zelfs op een gegeven moment sprake van de ambtenaarssalaris konden dan niet meer betaald worden en dus meer compromis gesloten worden. En dus je ziet ook dat we dus zitten in een soort glijbaan naar beneden toe, in Europa, in Amerika. Andere landen hangt er een beetje aan vast op een aantal manieren. Maar een belangrijke bewustzijnsvraag daarbij dus, aan wie hebben wij nou eigenlijk de schuld? Nou, en dan kom je dus op een heleboel aspecten die dus iets aangeven van het vreemde hoe ons geldsysteem in elkaar zit. Daar komen we zo meteen nog even op terug, maar onthoud vooral even de zin van het wegzakken van vertrouwen van de consument. Nog even een paar andere dingen. Geld is een geloof. Dus welkom bij deze kerkelijke bijeenkomst. En je kunt achterin lid worden. Bij geld is letterlijk een geloof. Op het moment dat de consument, dat hebben we dus, het vertrouwen opzegt, is het inderdaad oud papier en wat stukjes metaal. Op het moment dat wij ons vertrouwen erin zetten, van wow, de consument heeft een enorm vertrouwen in de economie, wow, de euro stijgt enzovoort in waarde. Dus eigenlijk op een bepaalde manier afvoert en daarmee een verslaving. En we hebben het dus over, we hebben het steeds meer over digitale cijfers in de computer, die binnen de bank van de ene chip naar de andere overgeschreven worden, waarbij wij zeggen dat het met onze banksaldo op deze moment goed gaat. Nou, dus dat even, om vooral weer bewustzijnsvraag te brengen. Nou, waarde en het verdwijnen van waarde, net al even genoemd. Dus je waarde verdwijnt, het gaat slecht met de economie, alles gaat in. Wat gebeurt er? Oké. Bewustzijn. We komen steeds ook wat dichter bij onszelf. Want het leuke is ook dat ik graag wil schetsen dat we denken dus dat geld en economie over, vroeger over Duizendberg en al die andere mensen gaat, maar het gaat eigenlijk over onszelf. Waar we het dus over hebben is een gewoonte. We hebben het over aangeleerd gedrag. En de verzorgingsstaat is daar bijvoorbeeld zoiets moois van. Iedereen weet van de verzorgingsstaat is afgelopen. Dat betekent dus dat we zo meteen geen pensioen meer krijgen. Oh, wat, geen pensioen. Ja, maar dan moet je dan leven van na de 65ste. We weten dat dus de zorg op de helling gaat. Dat gaat zelfs zover dat pensioenfondsen al met plannen bezig zijn om de zorg alleen nog maar in natura te betalen de komende tijd. Maar wat gebeurt er nou eigenlijk allemaal? Dus gaat het eigenlijk over een verschuiving in bewustzijn. En het gaat erover, bijvoorbeeld bij de pensioenfondsen, dat ze erachter komen dat ze hun miljarden belegde geld zo meteen wel eens kwijt konden zijn. En op het moment dat dus alles bergafwaarts gaat en die geldwaarde dus enorm afneemt, dan kun je 100 miljard op je bank hebben staan. Maar dat is volgende week zeg maar nog maar 80 miljard waard. En dat, als die economie nog wat slechter gaat en je hebt ook nog eens allerlei panden in Spanje gekocht of in Griekenland, dan gaat het dus nog wat sneller naar beneden. Dus je ziet ook dat we dus met ons bewustzijn en met dat hele financiële stelsel wat we dus aan elkaar hebben geknoopt, een systeem hebben gemaakt wat dus nu eigenlijk de waarde dus steeds meer laat verdwijnen. En wat dus eigenlijk ook ons in een bijzonder rare situatie brengt, want we hebben al jaren gewerkt voor ons opgebouwde pensioen, maar het kon er zo meteen wel eens niet meer zijn. Waar hebben we dan eigenlijk voor gewerkt? Dat kun je je afvragen. En niet meer zijn, nou goed, er zal misschien nog een klein beetje zijn, maar in ieder geval flink verdwijnen. Ik wil deze graag nog even omdraaien. Wat er dus speelt is angst en zekerheid. De zekerheid dat je pensioen hebt, de zekerheid dat je verzekerd bent, de zekerheid van je zorgverzekering enzovoort. Waarvan iedereen kan zien dat die dus niet meer zeker zijn. Dus hoe kun je nou zorgen dat je daar alles mee opgaat? Angst, van als dat allemaal anders wordt, waar moet ik dan naartoe?
En tegelijkertijd, ik heb hem expres even zo tussen gezet, op een bepaalde manier speelt er ook geestelijke luiheid. Het is veel eenvoudiger om er niet naar te kijken. Het is veel eenvoudiger om te denken, nou, ik ben over 55 of 65, dus dat gaan we wel redden. Dan komt het wel goed. En zo hobbelen als het ware een beetje door in een systeem waar eigenlijk iedereen, nou wat zullen we zeggen, vanaf 1973 ongeveer, al weet dat het niet meer kan. Dat het op de helling staat. En dan hadden we dus toch het rapport van de Club van Rome, die al netjes aangaf voor het jaar 2000 moet alles echt veranderd zijn, want anders dan gewoon op een enorm hellend vlak. En zie hier, 2012. Die geestelijke vrijheid vind ik een hele mooie. Want die kun je juist in het onderwijs daar wat mee gaan doen. Ja. Om die nieuwsgierigheid weer. Die uitdaging is heel belangrijk. Ja, inderdaad. Dat zegt ja, het gaat veel breder nog dan wat jij zegt. Absoluut. Ja. Dus daar heb je ook de RTL 4 en dergelijke toestanden. Absoluut. Ja. Maar je kunt dus zeggen in het onderwijs, inderdaad, wij zijn allemaal een product van deze samenleving. Ja. Wij zijn een kind van de bezorgingsstaat. Als er iets niet goed gaat, zeggen we, ja, maar er moet toch iemand voor zorgen? Ja. Nou, dat is het hele probleem. Ja. En wij zitten dus met het probleem dat we dus moeten beseffen dat wij moeten veranderen en het zelf moeten doen. Juist. En dat wij dus opgevoed zijn in het onderwijs. Ja. En je ziet het aan de huidige kinderen. Wat leren die kinderen? Nou, als je een beetje slecht wil, dan hebben ze de middelbare school afgerond, dan schrijven ze nog geen Nederlands, kunnen ze een paar woorden Engels en hebben ze nog grote moeite met wiskunde en dan zitten ze verder zo van, ja, wat zal ik verder gaan doen? Dan hebben ze geen beeld van zichzelf. Nee. Om even een paar kleine dingetjes te noemen. Weten ze weinig van voeding, zijn ze niet in staat om een fatsoenlijke relatie met iemand te onderhouden, zitten de hele dag achter internet, even heel zwart-wit gezegd. Nou, dus lang leven de democratie en de sociale samenleving en de toekomst, maar dat is als het ware de situatie die we nu met elkaar hebben gecreëerd. Dus inderdaad, vernieuwing onderwijs, vernieuwing bewustzijn. Stel nou eens even eindelijk je jullie duidelijk, wat zijn we met z'n allen aan het doen? Waarom stuur je kinderen überhaupt naar school? Niet om dat meteen af te kraken, want die onderwijzers doen ook hun best. Maar wel om heel bewust die vraag te stellen, wat zijn we met de kinderen op school aan het doen? Hoe zit het eigenlijk met oudersverantwoordelijkheid? En hoe zit het met de verantwoordelijkheid van het systeem? Ja, een kind moet naar school. Ja, dan wil ik ook graag hopen dat een kind daar dan ook wat leert. En dat er wat nuttigs gebeurt. Dus de verhoudingen zijn een beetje zo. Ja, goed, waar het ook om gaat is dat de overheid nu eigenlijk overheid van zaken geeft. Dus eigenlijk dus ons op een objectieve manier informeert en niet alles maar achter de hand houdt of ons dom houdt, klein houdt. Omdat ze veel te bang zijn dat we dan in paniek raken, dat we dan, daar begint het mee met de openheid. En ook de media die daar een belangrijke rol in speelt om ons een soort waakpunt van de democratie te fungeren, wat je nu niet ziet. Ja. Kijk, mensen worden ook gewoon doelbewust dom gehouden. Het is niet zo dat wij lui zijn. Ja, dat zal ook mee te maken hebben, maar het gaat erom dat we op de juiste wijze worden geïnformeerd. Iedereen, als je werkelijk zou zeggen van hoe de situatie is, als je nu een programma zou maken op tv die zou zeggen hoe de situatie is, hoe het gecreëerd is, dan staat iedereen op zijn achterste benen en hoeft niet achteraan. Maar dat gebeurt gewoon niet. Ja. En waarom gebeurt dat niet? Dat is de vraag. Waarom is de media nog steeds niet... waarom er gewoon geen overheid van zaken gegeven? Dat is wat mij nu gewoon bezighoudt. Ik zou wel graag willen weten waarom het zo is. Nou, dat kan ik wel zeggen, omdat het systeem zo is zoals het is, dat zo willen ze het houden. Nee, weet ik wel, misschien heeft het zelf al aan dat het systeem op instappen staat. Ja, dus inderdaad, de openheid, wat u zegt, is natuurlijk een heel belangrijk punt. Alleen wij zitten niet in de luxe situatie dat we daarop kunnen gaan zitten wachten. Nee. En dat is ook het hele probleem. Iedereen heeft, de meeste mensen niet, maar iedereen heeft het rapport van de Club van Rome kunnen lezen. Er stond allemaal heel erg duidelijk in beschreven. En wat er allemaal moest gebeuren. Toch gebeurt het niet. En het was een hele club mensen die dus bewust thuis voor gaan zitten, die dat heel goed op papier heeft gezet enzovoort. Dus er zijn natuurlijk tientallen rapporten en dingen. Maar het is net alsof wij dus zitten te wachten op het signaal dat de overheid zegt dat het moet gebeuren. En daar gaat dus iets mis. En dat zit er dus in ons, naar mijn gevoel, in onze opvoeding. En natuurlijk, ik ben met u eens, we hebben natuurlijk, we komen zo meteen nog op, even kijken of het er wel geboren is. Ik heb nog een paar aanmerkingen op deze sheet. Ja. Ik zou zelf persoonlijk graag zien dat van bewustzijn eigenlijk bewustwording in plaats van bewustzijn. Omdat elke keer als ik het woord alleen wel ergens zie staan, dan denk ik zo van ja, dat is het einddoel. En het is de rit op zich. Het is een proces. Het is een voortdurend proces. Ja. Ja. Dat is ook een van de dingen die Gandhi onder andere ook heel mooi zegt. Er is als het ware een bepaald doel, dat is net alsof op het moment het verschuift, maar je gaat als het ware in je kracht staan, in je intentie en je streeft daarnaar en daarmee doe je van binnen. Ik zeg het even heel mooi bij.
geestelijke vrijheid, hè, waar het over gaat. Precies. Daar gaat het om. Ja. Ik wil nog een keer opnieuw beeldvorming en illusie. En even voor jezelf even te lezen, om even een paar antwoorden te geven op de vragen die hier zo in staan. Dus waar worden de meeste telefoongesprekken afgeluisterd? Bij die boeren. Sorry? Bij die boeren. Misschien ook, ja inderdaad, maar in ieder geval, Nederland is daar koploper in. Ja, Ja? Niet eens procentueel, maar gewoon in feitelijke aantallen. Nou, we houden de meeste camera's om burgers te volgen. Dan zeg ik het eventjes, er wordt natuurlijk gezegd dat zijn bewakingscamera's en dat soort dingen. Dat is Engeland koploper in. In welk land is de bodem relatief het meest geveld? Daar maakt Nederland een hele grote kans bovenaan te staan. In welk land hebben we in de afgelopen 10 jaar 30.000 mensen onschuldig vastgezeten? Nou, dat had u nu al kunnen weten, want dat heb ik straks dus al even verteld. Nou, mag ik u welkom meten bij onze democratie? En daarmee denk ik ook benoemd wat er dus mis is op verschillende punten. Hè? En dan zie je dus, dus dan kom ik even terug, niet om het persoonlijk te maken, maar wel een beetje te zeggen van, dit zijn dingen die kan iedereen lezen in het nieuws. Die zijn allemaal bekend. Die zijn al wat langer bekend zelfs de meeste. En dan zie je ook van, er is dus eigenlijk ongelooflijk lang al iets mis. Als we dus bijvoorbeeld het aspect bodem, waar ik toevallig zelf nogal ingedoken ben, als je daar even goed naar kijkt, we hebben eigenlijk, en dan kun je zeggen van ja, we wisten het niet enzovoort, maar we hebben op heel veel plaatsen hebben we dus ongelooflijk hoeveelheden vuilnis en chemisch afval gestort. Met allemaal een beetje misschien de gedachte van nou, in de komende 20, 30 jaar zal de wetenschap waarschijnlijk wel vinden hoe het opgelost moet worden. Denk ook aan kernenergie, als dat het zo lang is uitgeleiden en even zo nog wat dingen. Dus we nemen een voorschot op de toekomst, financieel met name, en we gaan zeggen van nou, dat lost zich ergens wel op, gaat vallen. Alleen we hebben het op zo'n manier gedaan dat de bodem dus, en daarmee ook het grondwater zwaar geveld is op heel veel plaatsen. En ja, vervolgens zit het dus in die bodem en moet je zien wat je daarmee doet. En hoe je dat dus weer eruit krijgt, verwerkt. En als je dat dus goed wil doen, en we beseffen eventjes dat het dus, wat we hier even over bodemschetsen, op een heleboel gebieden aan de hand is, dan hebben we eigenlijk, komen we weer op de jaren 70 of misschien al eerder, hebben we geleefd op de rekening waarvan die we nu gepresenteerd krijgen. En we hebben te lang in een duur hotel gezeten en dat zitten we nu eigenlijk aan een einde grens. De portier komt het zo meteen halen om de straat te gooien, want dit wordt niet meer getolereerd. En dat wordt dan de natuur en de omgeving en hoe we op. Nog even een klein stukje beeldvorming. En dan doe ik daar met name mee van, oké, democratie bij verschillende landen binnengevallen om de democratie te verdedigen. Democratie bij verschillende landen binnengevallen om de democratie te verbeteren. Duitsland, dat ben je ook zo zeggen, gezien je geschiedenis, nou denk daar nog eens over na om dit soort dingen te doen. Frankrijk, Rusland, China en niet vergeten, Nederland natuurlijk als bijzonder groot land van de wereld, maar dus ook dit soort zaken dus nogal een belangrijke rol spelen. Weer een stukje beeldvorming, waarbij iedereen zou zeggen, nou dat zijn natuurlijk Korea en Libië en enzovoort. Nee, dat zijn dus met name landen waarvan wij zeggen, ja dat zijn dus echt de goede. Geweldloze communicatie hebben wij in het onderwijs. SOPN in het onderwijs. Die heb ik dus bijgezet met name van munitie en wapens is een manier van communiceren. Ook weer even bewustwording van, als we nou eens het geld wat we in wapens stoppen, by the way, dan hadden we de meeste begrotingstekorten al heel erg opgelost. Maar als we dat dus nu zouden zeggen, dan goed, we gaan dus op een andere manier communiceren. We gaan dat stoppen in geweldloze communicatie. Een nieuwe manier om mensen echt volledig voor zichzelf te zorgen. Enzovoort. Dan kom je dus op een compleet andere manier van financiering. Dus wat we net even hebben genoemd, hoe ontstaat onze beeldvorming? Waar komt ons gevoel van waarde vandaan? Hoe komt het dat we daar een kritische vraag over stellen? En met name in de laatste zin de weerstand in onszelf, omdat wij weten dat alles anders zit. We weten het van binnen. Maar dan hebben we alleen zoiets van, ja, als de buren nou niks doen, waarom zal ik dan als eerste mijn hoofd uitgesteken en een nek uitsteken? En met name, we hadden het net even over media, onbewuste processen die onze beeldvorming bepalen en onze uitgangspunten. Van die en die landen zijn gewoon slecht. Dat is gewoon, dat is een publieke opinie en dat zit gewoon zo.
Nee, goed. Ik zou er nog politiek pas over door kunnen gaan, maar het is nog even net de openingfabriek en dergelijke, waar het Koningshuis nog een bijzondere rol in heeft gespeeld. Dus er zijn nog een aantal zaken die dus op die manier binnen Nederland eigenlijk wel eens een aandacht zouden mogen hebben. Nou, elite en macht hebben we straks al even genoemd, het ontstaan van de huidige situatie, het ontstaan van de EG. En dan komen we dus ook weer op een belangrijk aspect. Er is het een en ander gebeurd. We hebben een economische gemeenschap opgericht. Dat was oorspronkelijk de economische gemeenschap voor kolen en staal en die is langzaam uitgebreid, de economische gemeenschap, prima. Heel geldaspect. Maar wat is nou, als je nou een economische gemeenschap opricht, hoe komt het dan dat het woordje democratie er niet in staat? En wat hebben wij dan gedaan door Nederland, waarvan we wat zeggen de democratische landen zijn, om dus ondergeschikt te maken of als het ware onderdeel te laten gaan worden van een economische gemeenschap, die feitelijk puur door het bedrijfsleven is opgezet. Dus we hebben vanuit het bedrijfsleven hebben wij dus een impuls gehad, want het is handig als alle binnengrenzen druk zijn, en vervolgens is het eigenlijk gemaakt tot een nieuw model. Dus we gaan zelfs zo ver dat we dus niet alleen op die hele lineaal zeggen van het gaat mij over het stukje economie, maar we gaan ook nog eens een keer op alle landen gaan we nog eens een keer een economisch systeem stoppen. Ik heb 1890 even genoemd, omdat je vanaf daar eigenlijk met name, maar ook eerder al, maar daar zie je als het ware een soort impuls dat in allerlei beroepsgroepen en gebieden, als ik het zo mag zeggen, nogal sturend wordt opgetreden. En er zijn ook heel duidelijke aanwijzingen voor dat dus in allerlei beroepsgroepen op een gegeven moment netwerken ontstaan, vaak groeiend vanuit de universiteiten, die dus een bepaald beleid gaan voeren, wat een bepaalde kant op stuurt. En waarmee dus als het ware min of meer democratische processen en logica worden ondergraven. Er wordt een bepaalde wenselijke richting in gang gezet. Je kunt zelfs vinden dat ook dus die verschillende organisaties binnen die verschillende beroepsgroepen ook nog een keer contact hebben met elkaar en overleg voeren zelfs. Nou, Wereldoorlog 1 en 2, volgens een aantal mensen, ik zal het voorzichtig formuleren, bewust veroorzaakt in een economisch model. Om als het ware de eerste recessie, vervolgens een oorlog enzovoort in gang te zetten en te laten ontstaan. De rol van Hitler, met name in het zadel geholpen door Amerikaanse banken, waar ook dus bijzonder duidelijk dictatuur ook is. Aan de andere kant Rusland, met name in het zadel geholpen door Amerikaanse banken. Onze beeldvorming jarenlang is bepaald door een Oostblok en een Westblok, en nog steeds. Van, ja, de Oost-Europese landen, dat hoorde er nou en bij. En dus dat zie je dat zit er compleet ingeroest. In een hele beeldvorming. Er is nog niemand die zegt van ik ga net zo makkelijk naar België als naar Bulgarije. Er zit toch wel gevoelsmatig een enorm verschil tussen. Het is eigenlijk het spel en de knikkers, en dat we ons dus goed moeten beseffen naar mijn gevoel, dat we dus onderdeel zijn van het spel. Alleen we zijn niet degene die dus dat in de gaten hebben over het algemeen, en al helemaal niet degene die het bepaalt tot zover. Nou, en daar zitten dus een aantal aandachtspunten in om naar te kijken. Ik noemde net al even die beroepsorganisaties. Wat zijn nog meer dingen waarop wij met elkaar worden gestuurd? Auteursrechten, patenten, merknamen, internetnamen, bedrijfsnamen, patenten op leven. Noem maar op. Allemaal vastgelegd. Dat is van die en dat is van die en dat is van die. En die heeft daar recht op enzovoort. En dus je ziet dat op een enorme manier eigenlijk eigendommen worden vastgelegd. En daarmee het systeem dus steeds strakker komt. Tegenwoordig je moet zelfs opletten als je een bepaalde naam op internet gebruikt. Je moet opletten of je dit of dat wel op je briefpapier mag zetten, noem maar op. Want het zit allemaal eigenlijk dichtgetimmerd en steeds meer dichtgetimmerd. Dus alleen al dit, dan zie je aan dat dit dus eigenlijk veel te ver doorgeschoten is. Dat je eigenlijk dus de vraag zou moeten stellen van nou dus ophouden met die onzin. En gewoon zorgen dat daar een verandering in komt, dat namen dus gewoon weer gebruikt mogen worden. Er zijn dus meerdere mensen die dus gewoon enorme claims aan hun broek krijgen, omdat ze gewoon het een of ander hebben gebruikt. Er zijn natuurlijk ook mensen die dat expres doen, maar dat is even een ander onderwerp. Dus de vastlegging van telefoon en internet, uw boeken aankopen wordt over het algemeen ook bijzonder goed geregistreerd. Bewegingscamera's hadden we het net al even over. En dat de gemiddelde Nederlander, ik heb het even heel kort opgezet, maar tussen 200 en 400 verschillende datasystemen zit. Met naam, toename en achtergrondinformatie. En internet is daar natuurlijk op een bepaalde manier
flink debat aan, een hele discussie doorheen. Nou, we hadden het straks al over onderwijs, dus hier heb ik ook nog even verplicht onderwijs ingezet om weer even te laten zien. Als wij dus economen en al dat soort mensen opleiden in een model waarvan we eigenlijk zeggen met z'n allen, ja, maar is dit überhaupt allemaal wenselijk? Moeten we nog meer mensen hebben die over auteursrechten gaan beginnen en nog meer mensen. Maar dat zit dus helemaal in het onderwijs niet gebakken. Waar wordt nu iemand opgeleid die als het ware compleet vernieuwend gaat kijken naar de samenleving en naar werkmenselijke behoeften? Nou, psycholoog misschien. Maar ja, de meesten zijn er ook niet zo enthousiast over, die zitten ook in een bepaald vakje. Dus je ziet als het ware van hoe cruciaal dus het onderwijs is, hoe vastgebakken het zit in de universiteiten, hogescholen en noem maar op, want daar is alleen het uitput van bepaalde soorten mensen. Dus dat was al in de tijd, toen was Poosje op de Erasmus rondgelopen en dan zag je ook, ja, als ik het goed zeg, er werden daar 1000 of 1100 economen per jaar afgeleverd. Dus dat is natuurlijk heel mooi, maar ja, in hemelsnaam, wie heeft daar behoefte aan? En wat doe je in hemelsnaam met de mensen als je er 4 jaar lang in zo'n stramien opleidt? Dan hebben we het dus weer over ingekapseld zijn, vastzitten in het denkmodel. Nou, even wat suggesties, wat kun je dus dan als het ware doen? Vraag om verandering. De kracht van je bewustzijn, van je eigen kracht beseffen. Vrijheid van geweld, werken aan idealen, denken aan werken met je medemens, je eigen weg volgen, je afvragen wie je bent. Heel belangrijk, omdat dat voor misschien wel 90% van de mensen überhaupt niet in beeld is. Ze zijn economen, of ze zijn bakker, of ze zijn mensen. Bijstellen van ons zelfbeeld, individueel en als samenleving. En durven zelfvertrouwen ontwikkelen. En mensen hiertoe met name dus uitdagen. Dus als het gaat over durven te vragen. Ja. Kan ik het zeggen? Nee. Oké. Even kijken, terug weer naar het geldsysteem. We hadden het net al even over het redden van de banken. 200 miljard. Andere soorten banken, ik heb er maar een paar genoemd, er zijn natuurlijk intussen nog meerdere. Maar wat ik met name hier even wil aangeven, dan kunnen Ampersand even, binnen een week was het volgens mij 200 miljard vrijmaken om die banken te redden. Ja, dus ik noem tegenwoordig ook als voorbeeld van, stel nou dat wij morgen zeggen met elkaar van, nou, laten we zo noemen, duurzame energie. Weet je wat, laten we nou eens even 400 miljard vrijmaken voor input in duurzame energie. Dan zijn we als land tussen nu en 5 jaar compleet onafhankelijk, hebben onze eigen energievoorziening, enzovoort. Even een klein duwtje. Het zijn dus keuzes. Nou, daar komen we zo meteen nog een keer op terug. Het zijn alleen maar keuzes die gemaakt worden, waarom wij dus met worstelen met een systeem, wat allemaal problemen met zich meebrengt. Dus dat is even heel belangrijk om te beseffen. We worstelen met een systeem, we worstelen niet met hoe het nou precies zou moeten. Alternatieve geldsystemen. Ik heb er ook hier maar een paar genoemd. Er zijn er werkelijk tientallen intussen. Waarbij je een verschil hebt in geldsystemen gekoppeld aan een euro, dus de tegenwaarde in euro's, en systemen compleet onafhankelijk. Dus dat was even mijn suggestie straks, van kom, laten we hier even een eigen bank neerzetten. En je kunt zeggen, van je doet het in euro's, dus je krijgt, je legt bijvoorbeeld 100 euro in, dat wordt op een rekening gezet, je krijgt ervoor 100 eenheden. En met die eenheden kun je als het ware in mensen die ook aan datzelfde netwerk gekoppeld zitten, kun je handelen. Nou, LEDs voor de meeste mensen misschien al bekend, er zijn ook lokale ruilhandel in plaatsen en dergelijke. Ik heb ook een soort suggestie om dat te doen. Lokaal geld, ik heb even alleen geld in een bedrag toevallig genoemd. Maar er zijn een heleboel voorbeelden van eigen geld uitgeven en daarmee aan de slag gaan. En wat volgens mij ook heel belangrijk is, en dan komen we dus weer terug bij onder andere basisinkomen, is te zorgen dat je dus met name met die geldsystemen dus naar mijn overtuiging veel meer moet gaan kijken naar lokale systemen. Dus niet meer naar nationale of zelfs internationale systemen, maar veel meer naar lokale systemen waar mensen dus ook als het ware, nou je zou bijna zeggen, elkaar kennen. Dat is dan iets te klein gezegd, maar in ieder geval dat je dus in een bepaalde regio, een bepaalde stad en dergelijke aan de slag gaat. Nou, hier komt even wat puur overgang van geldsystemen, want er is namelijk nog een heleboel meer wat hier eigenlijk nog tussen hoort. Ik zal hem even hierop laten staan. Op het moment dat je dus zegt van wij gaan dus een basisinkomen invoeren voor allerlei mensen, dan moet je met name ook
gaan kijken naar, kun je dat dus op lokale schaal, kun je dat op lokale schaal invoeren, als experiment, als pilot. En kun je daarnaast kijken naar, waar zitten nou ingangen in het systeem, in het huidige systeem. Er zijn daarnaast, en dan komen we zo meteen op, een heleboel andere aspecten die samenhangen met komen tot een eerlijker systeem en komen tot een systeem waarin je niet een afgeleidend systeem, maar een opbouwend systeem wordt. Ja, dus nogmaals, we zitten nu in een afgeleidend systeem, het gaat steeds wat slechter. En we kunnen dus kiezen om naar een opbouwend systeem te gaan. En een van de belangrijke dingen daarvoor, die daarin bepalend zijn, dus de rente aan de ene kant, en aan de andere kant bodem, het recht op natuurlijke bronnen en de belasting daarvan. Ja, dus dat je op een gegeven moment ook zegt van hé, waar leg je nou je belasting eigenlijk op? Kun je bijvoorbeeld zeggen van je legt je belasting op degene die de bodem vervuilt. En de mate waarin je dat doet, wordt dus een steeds extremere belasting. In plaats van, je zegt van hé, die industrie moet alle ruimte hebben, ga gerust je gang. Daardoorheen loopt dus eigenlijk het gesprek ook, van je moet als gezin, als individu, moet je op een bepaalde manier aanspraak kunnen maken op een stukje bodem. En want we zijn het dus helemaal vergeten, maar wat we in het begin al noemden, we hebben een directe band met die natuur. Bodem is onze basisvoedselvoorziening. En dus als ik even zo vertel, een gemiddelde stad, dus ik weet dat toevallig van Arnhem, maar dat geldt ook voor een heleboel andere steden, die heeft in zo wat er in supermarkten en dergelijke ligt ongeveer 3 dagen genoeg om de eigen stad in leven te houden qua voedsel. Dus zeg maar vanaf de 4e dag beginnen er tekorten te ontstaan en na een week moet het rijden. Een van de dingen die je op het moment dus ziet gebeuren is dat stadslandbouw en eetbare stad en eetbare en ook allerlei initiatieven die dus gebeuren om voedselproductie weer lokaal te maken, om de economie weer lokaal te maken, om allemaal terug te gaan naar van hé, we moeten zorgen dat wij onze basisbehoeften en voorzieningen zelf organiseren. Ik schets u een heleboel dingen in een heel rap tempo, maar er zit ontzettend veel aan vast. En dus eigendom van de grond, daarnaast kijk ook naar, kun je dus mensen die het nu al stikkelijk moeilijk hebben, bijvoorbeeld een stukje grond geven, kun je zorgen dat ze op die manier een stukje van hun inkomen, en dan komen we weer bij basisinkomen, een stukje van hun inkomen zelf in kunnen gaan voorzien. Dus eigen groenteverbouw, geef ze de handvaten om hun eigen energievoorziening te werken. En daarmee vorm je als het ware kleine bouwsteentjes die dus delen van een zogenaamd basisinkomen kunnen voorzien. Er is nog heel veel meer over te zeggen, want normaal is een basisinkomen, nou, dat moet dan 800 of 1000 euro zijn of noem maar op. Maar het kan op meerdere manieren. Nog even terug naar bodem. Op wie is de bodem? Is er een recht op eigendom van de bodem en de vervuiler betaalt? Even met een vraagteken, want dat moet natuurlijk wat aan gebeuren. En daar eventjes onze focus op richten. En dus je ziet wel dat we als samenleving stapjes doen in die richting. Maar ja, er kan nog wel wat aan verbeterd worden, zou ik zo zeggen. En met name door het rigoureus om te draaien, op het moment dat je dat dus doet, ontstaat er ook in de industrie de impuls om dus te zeggen van verdraaid. Als wij ons waarschijnlijk blauw moeten betalen voor vervuiling, ja, dan gaan we natuurlijk niet meteen 100 miljoen investeren om dat een andere manier te ontwikkelen. En dat is dus de hele tijd, het is puur de manier van denken, de manier waarop je investeert, de gewoonte. Het gaat alleen maar over verandering van gewoonte. Dus elke stad, elke plaats, de overheid kan zeggen van, moet je eens luisteren, wat al een klein beetje gebeurt met biologische producten leveren en dat soort zaken, of fairtrade-producten. Moet je luisteren, jullie leven niet meer als je niet zorgt dat tussen nu en 5 jaar minstens 30-40% van je productie kunt verantwoorden qua natuuraantasting en dat soort zaken. En aan de ene kant moet je natuurlijk rekening houden met economische ontwikkeling en moet je zorgen dat het systeem daardoor niet instort enzovoort, maar aan de andere kant, en daarom vond ik die 200 miljard voor die banken zo belangrijk, dat is even klein te maken, dus laten we dat nou eens even per sector op die manier gaan doen. Ja, laten we zeggen elk jaar 200 miljard, hupsakee, 200 miljard in 100% duurzame en gratis energie, 200 miljard in lokale voedselvoorziening. En dan kun je zeggen van dat geld is er in die zin beschikbaar te maken, dus laten we dat gewoon doen. Dus ook misschien om nog even duidelijk te maken, we begonnen met het woord basisinkomen. Dit raakt allemaal dus aan basis. Alleen we moeten dus weer van ons denken af dat het basisinkomen hoeft niet te betekenen dat je dus cash op je bank dat hebt en dat je daarmee doorgaat, maar dat kan dus op onder andere deze manier ingevuld worden.
Dus daar hebben we het dus over. We hebben het over een fundamentele verandering van onze samenleving. Een andere manier van denken, een nieuwe manier van samenleven, de natuur centraal stellen, onlosmakelijk. Je kunt zeggen dat is een dogma, maar ik denk dat als iedereen een beetje logisch nadenkt, dan kom je daar niet omheen. Of je moet in een of andere special toestand om de aarde gaan cirkelen en zelfs dan kom je erachter dat je dus op een gegeven moment toch weer terug naar de aarde moet, enzovoort. Dus natuur als uitgangspunt, de verhouding met de natuur als uitgangspunt, zorgen dat het met de natuur en daarmee met onszelf en uiteraard met onszelf heel goed gaat in alle aspecten. En de mens is alle ruimte geven. En dan dus met die wetgeving waar we net even over hadden, kun je zeggen, oké, wacht even op het moment dat je dus de natuur aantast, dan moet het ook kunnen overdragen aan volgende generaties. En daarom ook even de wat bouwde stelling, om het nog eventjes wat meer neer te zetten. Er bestaan in principe geen milieuproblemen, gezondheidsproblemen, economische problemen, welvaartsziekte, energiecrisis of sociale crisis. Er zijn namelijk al jaren oplossingen en die zijn gewoon, zelfs sinds begin vorige eeuw, soms zelfs al eerder, zijn die er gewoon. Dus we zitten alleen maar te worstelen eigenlijk met een systeem wat de neiging heeft om niet te willen veranderen. Met zo'n slippende koppeling zou je dat zeggen. En natuurlijk is welvaartsziekte een beetje een bouwde uitspraak. Er zijn natuurlijk ook mensen die dus een bepaalde ziekte hebben, maar welvaartsziekte in dit geval. Denk aan kanker en diabetes. We kunnen natuurlijk, toen ik een jaar of 12 was, was er zo'n actie Geef voor Leven. En dat was toen al om allerlei onderzoek te doen enzovoort. En ik denk van oké, bijna 48 zo meteen. Hoeveel honderden miljoenen, zo niet miljarden hebben wij intussen eigenlijk in kankeronderzoek en al dat soort dingen gestopt. Waar is het resultaat? Zou iemand nou eens kunnen vertellen wat daar dan het resultaat is? En om dan eventjes diabetes als voorbeeld te nemen. Als we nou concluderen dat de gemiddelde Nederlander tussen de 700 gram en de 1 kilo in de week aan suiker consumeert. En we gaan vervolgens verbaasd zijn dat diabetes volksziekte nummer 1 aan het worden is. Het zijn allemaal van die dingen waarvan je dus zegt van oké, dat zouden we met elkaar kunnen weten. We hebben het voorlichtingsbureau over de voeding, we hebben allerlei dingen waarvan we weten dat het gezonder kan. En godverdorie, waarom doen we dat dan niet gewoon? Nou, en dat is dus een doodsimpele vraag, die tegelijkertijd dus bij iedereen ligt. We hebben zelf allemaal het andere in handen. En dan komen we dus, wat is het probleem? Macht, verstandstructuren, belangen, hebzucht, de lage kant van de mensen. Want ik wil toch 2 keer per jaar met vakantie kunnen ten koste van jou. Noem maar op, ik wil een carrière maken, ik wil enzovoort, allerlei lage kanten die spelen. Je kunt dus dingen stimuleren en ermee leren omgaan, scheve verhoudingen, oneerlijke verdeling en wederom onderwijs. Dus misschien het onderwijs nog wel meer centraal als een basisinkomen, omdat je dus, die klik moet van binnen gemaakt worden. Kortom, alles is hiermee opgelost. Heel mooi. Heel kort. Maar dit was eventjes een tussenstap. We moeten ook ergens nog een pauze hebben, dus ik weet niet precies hoe ik intussen de tijd zit en dergelijke. Maar er is nog een vervolg hoor, even voor de duidelijkheid. Oké. Nou, ik hoop dat u allemaal even een goede pauze heeft gehad. Ik wil even graag verder gaan met het volgende deel. Het maken van geld. En om het even een beetje tastbaar te maken en opnieuw eventjes een beeld te geven van hoe geld werkt, nodig ik hierbij even een paar mensen uit om eventjes, nou laten we eens eventjes wat zeggen, 50 euro schuld op zich te nemen. Dus hierbij, ik zou eigenlijk u 5 even zo willen vragen. U hebt hierbij allemaal even 50 euro schuld. Je hoeft er niet voor te tekenen hoor, maar het is even om te laten zien. Nu gaan we wat doen. Het leuke is dat u de schuld namelijk ook nog eens een keer aan elkaar hebt. En dan ga ik de meneer hier vooraan ga ik even netjes 50 euro geven. Ik stap even uit beeld, maar hierbij weer terug. 50 euro geven. Ja, u mag het natellen. Let goed op dat het klopt. En we gaan er ook even uit dat u allemaal schuld hebt met uw buurman in deze volgorde om het even effectief te houden. Dus u gaat ook eventjes met goed fatsoen allemaal de schuld afbetalen aan degene aan wie u de schuld had.
U hebt de schuld aan die mevrouw heeft de schuld aan die meneer heeft de schuld aan die mevrouw heeft de schuld aan die meneer. Even om de economie even simpel te maken. Dus hierbij, ik kom even mijn schuld aflossen hierbij. Ik kom hier even mijn schuld aflossen. Nou, dankjewel. En even voor de duidelijkheid, u hebt dit dus van mij gekregen, hè? Ja. Ja, mooi zo. Goed. Nou, ik ga. En toen? Ik heb geen idee. En nu? Jij hebt ook een schuld. Dan Ja, een schuld. moet jij niet aflossen. Ja, moet je schuld aflossen. Ja, even goed volgen. Het ging om deze 5 mensen, hè? Mevrouw, meneer, mevrouw, meneer, mevrouw, meneer. Dank 1, 2, 3, 4, 5. Die kant op. Dus u gaat even hierbij uw schuld aflossen. Ja. He, dus u bent, even voor de duidelijkheid, we zijn bijna halverwege, u bent dus nu allebei schuldenvrij. Hè? Zo. Ja. U hebt uw schuld afgelost. Nou, dat is even een hele opluchting. Maar die meneer heeft wat achtergehouden. Die meneer heeft het achtergehouden. Oh, kijk aan. Dan loopt het systeem spaak. Want dan moet natuurlijk wel zijn hele schuld. En je moet natuurlijk wel je bankbiljetten natellen. Dat is €50. Dus je moet wel tellen. Goed zo. Ik had de 60. Dus, Kijk aan. Ik heb zelfs En zie je, er zijn mensen die opletten. Oké, volgende stap. Ja, geen wonder, de heer Bronkhorst. Penningmeester. Ga je graag even verder alstublieft. Dus ja jongens, slaap. u gaat, nee, die kant op graag. U gaat dus even om het even het systeem te laten zien. Het gaat alleen maar even om de beeldvorming. Dus deze mensen hier in het zaal nu, 500 op een rij, lossen even de schuld af die ze aan elkaar hebben. En aan het einde kom ik weer terug. En ik met de schuld las ik wel weer. Ja, exact. En hiermee zijn we weer rond. Mooi. En de economie eraan. U bent allemaal dus nu schuldenvrij, hè? Ja. Ja. U weet toch dat dit geen echt geld was, hè? Ja. Maar u bent allemaal schuldenvrij. Ja. Mooi. Nou, hebben we dat ook weer opgelost. Ik heb zelf wat over. Nou, kijk. Ja. Zo simpel is dus economie. Eventjes dus, hè, maar even kijken, wat is er nu gebeurd? U had allemaal €50 schuld. U hebt het allemaal afgelost. En daarna zeg ik weer van, ja, u weet toch dat dit geen echt geld was, hè? Nee, maar goed, iedereen is van zijn schulden af. Om te laten zien hoe raar geld is. En om dus daar ook even goed over na te denken, als we dus zeggen dat wij schulden hebben en zo. Dan kun je op een hele manier naar kijken. Nou goed, daar wil ik het even bij laten. Het gaat er meer even om dus even daarover na te denken van oké, iedereen is schuldenvrij. Iedereen had een schuld. Je geeft 1 biljet, geef je eventjes door aan elkaar. Iedereen is schuldenvrij. En trouwens bij de B, het was niet eens echt geld. Maar oké, het probleem opgelost. Oké, we hadden het straks al even over EG, democratie en mensenrechten, economische gemeenschap opgericht door het bedrijfsleven. Democratie en naties ondergeschikt gemaakt. Ik heb er opgewekt even bijgezet de greep naar de macht. Omdat dat dus op een gegeven moment wel een beetje de indruk kreeg dat we een economisch systeem hebben dat eigenlijk dus los staat van inspraak van de burger, democratische principes enzovoort. Ik zou u graag eventjes nu een filmpje willen laten zien. En het gaat over met name de basisinkomens, zoals die in, moet ik even goed zeggen, de lokaal geldprincipes zoals die met name in Duitsland op het moment gebruikt worden. Even kijken, er komen ook een aantal principes en zaken komen daarin weer terug. Even kijken. Ik hoop dat u kunt volgen. Dat het... Oh, duidelijk genoeg is, pardon. En toen is voor mij even kijken. 1 moment alstublieft. Het ellende bij computers, je doet 1 knopje verkeerd en dan Vertel mij wat. een volledig andere wereld. Vreselijk.
What are regional currencies? Regional or local currencies are a relatively new phenomenon in economics. Since 2003, when the Chiemgauer, a local currency at Lake Chiemsee, Germany, started off, the project has inspired many similar projects and enriched the ideas about how money can function a lot. Regional currencies are a medium of exchange designed for a certain region, which are used in addition to the currency of the country. How do local currencies work? It's a basic principle of economics that when products or services flow in one direction, money flows in its opposite. Everybody knows this. When, for example, you buy your bread rolls at the bakery, the bread rolls change hands from the baker to the buyer, and the money takes the opposite direction. The same happens when the baker buys ingredients for his products or hires services. Baking ingredients like flour, grains or fruit, energy, cleaning services, or the human workforce of his employees. In any case, products and services flow in one direction and money in the opposite. This basic principle can now be placed into geographic context. Some years ago, the currency area expanded all over Europe, so the appropriate framework for a geographical view is the EU. Within this currency area, the same principle applies. When products and services flow in one direction, the revenues in monetary form flow in exactly the opposite direction. In large currency areas, this principle may become a problem. Sometimes services and money flow, like in a one-way street, always in one direction, and there are no opposite flows to even out the distribution of the money and the products again. In Europe, there are some regions considered to be structurally weak. These regions produce comparatively small amounts of goods by themselves. They buy goods from other regions whose infrastructure has been developed, so they have the necessary production capacity. This, however, leads to the development of two kinds of regions: structurally strong regions which produce goods and sell them in other regions, and structurally weak regions which buy products from outside and pay for this with an ongoing outflow of buying power. For structurally weak areas, a vicious circle looms. The low buying power limits the income potential of the businessmen. Low revenues for the companies lead to low salaries, in an environment which makes founding enterprises more difficult. Lack of job opportunities and low salary lead to emigration. All of these aspects reinforce the structural weakness of the region and are particularly driven by the outflow of buying power. The emigration tendencies, in particular, consolidate the structural weakness of the region, because it is often precisely those people who are leaving the region who are the most flexible ones and thus could be the best to help overcome the structural weakness. In parallel to the money flows, there are migration flows of skilled workers. They go where the money flows because their labour is needed there for the manufacture and also the money to pay them is present. In the interplay between the structurally weak and strong regions, the weak ones lose their buying power and their most qualified staff. And as this development progresses, they have hardly any chances to overcome their structural weakness. Recently, Germany has been trying to counter this development with governmental aid for the eastern rural areas by the so-called Solidarity Pact. For these and other reasons, the phenomenon of regional currencies has developed in Germany. The Association of Regional Currencies, in which most of these initiatives became organised, is aware of more than 60 regional initiatives, of which about 24 have already started off with a regional currency. So far, these currencies play a very small role within the wider framework of Germany's economy. 2,500 participating companies and a circulating volume of money of an equivalent value of a few €100,000 are small, especially when you keep in mind the sums being spent on the financial and economic crisis as subsidies. The Ostromtaler, whose banknotes you can see here, is intended for the region of Saxony-Anhalt in Germany. The Ostromtaler is a service-backed regional currency which exists not only in the form of printed notes but can also be used electronically. So how do regional currencies work? Just like the euro needs to be considered within the European framework, regional money becomes active within a regional framework. No matter which region you look at, whether it is the Lausitz, the region of Dresden, or Saxony-Anhalt, or Chiemgau, in every case, the following holds. Revenues generated in the regional currency will definitively be spent in and for the same region. The further a person moves away from Chiemgau, the less likely he or she will find another participant of the economy who accepts the Chiemgauer as a payment method. Consequently, the currency will stay within its region, because places which will accept it can only be found there. This geographic restriction, however, unfolds effects which benefit the respective regions. The retention of buying power through the regionality results in local commissioning, which in that region enables turnover, boosts jobs and the regional economy.
Using the example of the baker, this idea should become more clear. If you imagine that you go and buy your bread rolls with euros, then the baker is completely free concerning the usage of his revenues. He can use these to buy supplies like machinery, flour, other baking ingredients or energy from all over Europe. However, if regional money is used for the purchase of the bread rolls, then the baker will be in a situation to rethink the composition of his suppliers. From where does he obtain his supplies? Are there regional suppliers to be found among his business partners who can accept the regional currency, or does it make sense to find new regional suppliers for some of the products and services he needs to buy? Let us now imagine that in future the baker obtains flour from a regional miller. Then the miller will also be in a situation to rethink the composition of his suppliers. He might in future obtain wheat from a regional farmer, or energy from regional energy producers, or give assignments to regional craftsmen. In any case, regional currencies make sure that at each level, from the producer to the retailer, every participant of the economy reflects on his shopping behaviour and adapts if appropriate to do so, with the effects of boosting regional economic cycles and an increase in local commissioning, which in turn has an effect on the turnover of the businesses and the creation of jobs. Flowing from one participant of an economy to the next, currencies form a network of business relations. Regional currencies form regional networks in addition to the already established networks like the euro or the pound, by strengthening the already existing regional business relations as well as creating new ones. Thereby, it is quite likely that the gaps within the regional chain of production can be discovered and filled by new foundations or the extension of existing local businesses. This strengthens the regional economic structure and enables even the structurally weak regions to build new structures and to set the trends to overcome their weakness. Hence, the adoption of regional currencies results in boosting of the regional products and services, shortening of the transport routes and thus protecting the environment. The production moves closer towards consumption, which is relevant to the questions: how are the products we buy being produced? What are the conditions of work and production like? The production process is easier to observe if it is taking place in the geographic proximity than if products are manufactured on the other side of the planet. Regional money expands the world of currencies. What you see here is basically the world of currencies as we know it: the dollar, the euro, Japanese yen, ruble, British pound, etc. Regional money complements this level by a further level, at which the currency systems, which are intended for a smaller scale, lead to the restructuring of the economic architecture, due to an increased establishment of local economic networks and circuits. Consequently, these levels should be complemented by yet another level, a global currency, which can be used for the global exchange of goods. The result would then be the creation of a multi-layered system of currencies, in which currencies would be developed and employed according to the area and purpose at which they were aimed. Local currencies for local economic activity, continental currencies for the exchange of goods and service between different regions of a continent, as well as a global currency for global trade. A redundantly constructed, multi-layered currency system ought to be more stable than the present monoculture of currencies. Regional money is an instrument for sustainable local development, not only in industrialised countries, but also in the developing areas of the planet. It affects various aspects of the economy and of life within a society. As an instrument for economic growth, it can be used as an incentive system for the building up of local economic structures. As a new kind of funding tool, it can help to finance regional projects, especially when conventional means of financing fail, and it is often the case in times of economic crises. The marketing aspect becomes clear when you look at the fact that several regional money initiatives use the flip side of their regional banknotes for advertisements from the participating companies. This is a form of advertising which surely nobody will throw away, which moves from one hand to another and hence is guaranteed to reach a regional target group with buying power. Discussions about regional identity unfold over questions about how big the optimal currency area for a regional currency should be, and which name the currency should bear. In this era of global structures, the question, who are we and where do we feel we belong to, becomes more and more important. Moreover, regional currencies bear a powerful educational aspect, as the seemingly out-the-time approach of small-scale currency and economic systems raises questions like, how does money actually work? How does it come into the world? Are yet different kinds of money imaginable? In what kind of region do I live, and what does the economy here look like? How do value-adding production chains work, and how do regional economic cycles form? And how do we want to perform our economic activities in the future?
hoop dat ik u even niet overvoerd heb met te veel Engels, maar ik vond het wel een redelijk kernachtige samenvatting over hoe lokaal geld werkt, wat voor systemen er tussen zijn, dus met name in Duitsland wat er dus gebeurt. En ook hoe de verhouding dus ligt tussen wat je als lokaal initiatief kan doen en dus de bestaande munteenheden. Dat je dus als het ware dat gelaagd kunt aanbrengen en kunt laten functioneren. Nou, wat we straks al hebben genoemd, we hebben het over transitie van een samenleving. We hebben het dus over andere geldsystemen, we hebben het over andere waarden, over op een nieuwe manier omgaan met elkaar, over zorgen dat dus die omslag in dat systeem er komt. En wat er natuurlijk daarmee samenhangt, is dat we dus eigenlijk nu steeds meer komen van hoe moet je dan die transitie handen en voeten geven, want er moeten dus in diverse instituties, zullen er dus flinke veranderingen moeten plaatsvinden. Dus een deel daarvan is dat je dus de huidige regelingen moet gaan omvormen. Dat je zou kunnen zeggen dat een deel van de financiële vergoedingen die bijvoorbeeld nu al gegeven worden in de vorm van huurtoeslag, servicetoeslag, belastingen enzovoort, dat je die als het ware gaat omvormen tot een soort begin van een basisinkomen. Ik zeg met name een begin, omdat ik waar we zo meteen ook nog op komen. Je met name moet zorgen dat je een basisinkomen, is mijn persoonlijke overtuiging moet ik eerlijk zeggen, maar gefaseerd gaat invoeren en vooral niet in één keer. En dat zit hem vooral met het schrik-effect naar persoonlijk individu, maar ook naar bedrijven toe, naar de samenleving als geheel. Want het is iets wat in stapjes ingevoerd moet worden. Dus nou, afbouwen van het ambtenarenapparaat is natuurlijk, waar iedereen ook tegenwoordig al op een aantal manieren mee bezig is, van daar moet iets gebeuren. Besef, als je het hebt over te nemen stappen, besef van de machtsbasis en individuen. En dus zorgen dat je organisaties op het moment dat je met zo'n proces aan de gang gaat, vertrouwen geeft en duidelijk maakt van dit zijn de stappen die wij willen nemen, daarom doen we dat, je krijgt een nieuwe positie. Want je moet als het ware zorgen dat je dus mensen erin betrekt. En dat je dus zorgt dat het een proces gaat worden dat dus gedragen wordt door de mensen, dat van binnenuit de organisatie en de samenleving verandert. En wat dus zorgt dat je dus mensen niet als in het diepe gooit het gevoel geeft dat ze geen kant meer op kunnen, dat hun stoelen, hun poten onder hun stoel weggezaagd worden enzovoort. Dus dat vraagt enorm veel van de mensen die dit dus in gang zetten. Daarbij, wat ik ook op een gegeven moment ook al eventjes heb genoemd, van je moet zorgen dat je de juiste vragen gaat stellen. Met name om ook bewustzijn bij andere mensen op gang te komen. Ik heb daar even maar een heel kleine gooi naar gedaan, want het kan nog veel specifieker. Maar op het moment dat je ook in gesprek met mensen bent van oké, waar hebben we nou eigenlijk? Leven we van geld? Heeft een mens recht op een inkomen? Is er voldoende geld voor iedereen? Is het geld eigendom van de bank? Wat is de schets van jouw ideaal? Een hele belangrijke. Kun je en wil je leven volgens jouw eigen ideaal? Dat is natuurlijk ook nog even een vraag. Ik kan zeggen, nou, hartstikke idee, hartstikke mooi ideaal, maar morgen gaan we gewoon verder met een baan als wat dan ook. Hoe gaan we dat realiseren? Wat zijn de eerste stappen en welke hulp heb jij nodig? Dus je krijgt een transitieproces, een begeleidingsproces, wat je dus op bijna individuele schaal en voor organisaties en bedrijven met elkaar, en dat gebeurt natuurlijk ook al op heel veel gebieden, maar in ieder geval gefaseerd in gang moet zetten en door moet zetten. En dus dat geeft meteen ook aan dat een basisinkomen invoeren bepaald niet iets is dat je zegt van nou, dat hebben we dan volgende week geregeld en dat doen we nu eventjes. Nee, dat is een proces wat groeit. Nou, dus dat zijn even een paar facetten om naar te kijken. Ik heb zo meteen nog een paar stappen, tussenstappen die genomen kunnen worden. Feitelijk praten we dus over een herstel in democratie. En belangrijk dus, dat is dus vooral de eerste zin, dat de basisinkomen dus heel goed opletten. Wij hebben niet een behoefte aan geld, maar wij hebben behoefte aan die waarden waar we zijn begonnen in het begin van deze sessie. En dus vooral geld is eigenlijk een middel wat alleen maar in deze overgangssituatie een bepaalde functie heeft. Wij zijn niet genoodzaakt om ten eeuwige dagen met geld te blijven worstelen. Sterker nog, een groot deel van de menselijke evolutie heeft zich naar alle waarschijnlijkheid niet afgespeeld met geld. Althans, dus, uit de grijze oudheid zijn weinig bankkantoren en dergelijke gevonden.
Henry George, een van de economen die een aantal hele belangrijke dingen heeft gezegd in zijn boek Vooruitgang en Armoede, dat ik hier ook op tafel heb liggen. Nu moet ik zeggen. En die is eigenlijk al een soort handboek heeft geschreven van hoe het moet. En die ook zei van, hey, je ziet dus de merkwaardige paradox dat vooruitgang en armoede als het ware gekoppeld lijken te zijn. We gaan enorm vooruit, maar ondertussen zitten we met een voedselbank en daklozen en noem maar op. Mensen die op het station slapen. En het grappige is ook, als je dan een aantal jaren terug op een gegeven moment een arts uit Oekraïne op bezoek. Die man was helemaal geschokt op een gegeven moment. Hij zegt van, die man die daar op het station ligt, dat is toch geen Nederlander, hè? Dat kan toch helemaal niet? En dat is gewoon Nederland, ja, dat gebeurt hier ook. Ja, die had er een dag voor nodig om daar voorbij te komen. Dat is een hele beeld aan het duiken viel. Dat we hier niet leven zoals in Dynasty en dat soort films. Dat we hier niet allemaal 2 auto's hebben en een miljoen op de bank. En dat we daarnaast ook nog eens Nederlanders hebben die gewoon in de goot liggen. Nou, dus zoals gezegd, er is een stappenplan nodig. Vanuit de huidige situatie. Waarbij dus heel duidelijk hebt, de regelingen worden op die en die manier worden ze gefaseerd ingevoerd. Wordt goed gecommuniceerd, wat er wordt afgebouwd, waarom, wat het vangnet is en wat er ook nog eens het gegarandeerde vangnet is. Daar zit dus ook een hele zwakte in die hele omslag die je wilt maken, want je moet zorgen dat mensen met welzijn zitten. Dus je zegt, nou je krijgt geen pensioen meer en je inkomen valt weg en daarnaast de zorg, ja, dan moet je ook maar zien hoe dat verder regelt en voedsel, dat zal het misschien nog wel zijn. Dan worden mensen niet enthousiast van. Die zullen daar niet vol enthousiasme in meegaan, dus je moet ze iets bieden waarin je eigenlijk iets doet waarin die zaken dus wel gegarandeerd zijn. En dat is dus meteen ook een heel aardig punt, omdat je dus in die enorme overgang zit en je dus iedereen daarin mee moet zien te krijgen. En dat gegarandeerde vangnet is dus ook echt belangrijk, omdat je dus op een gegeven moment mensen dus als het ware daarmee ook voorkomt dat ze dus iets hebben van nou, dat doe ik niet aan mee, of flauwekul. Ik zit al 2 weken zonder, dus moet je nou zien wat een bende dat is. Dus je moet ontzettend goed gefaseerd daarmee aan de slag. Dus bijvoorbeeld, even zo te schetsen, bijvoorbeeld elke keer 10% meer. Dus je gaat zeggen 10% van wat wij als een wenselijk basisinkomen zien, gaan we nu eens beginnen om dat aan iedereen te geven en kijken wat zijn dus de tussenstappen die je daarmee hebt. Dus ik heb hier neergezet enkele maanden, maar misschien moet dat werkelijk nog wel een iets grotere periode zijn dat dat ingevoerd wordt. Dus economie, individu, bedrijfsleven en samenleving te laten wennen aan de nieuwe situatie. En dus heel duidelijk, dat gaat enkele jaren in beslag nemen. En we kunnen ook zeggen, nou, morgen stort de economie in, dan kunnen we het misschien in 1 keer goed doen. Maar dan nog zul je zien dat je om dit systeem te realiseren echt een heel grote periode nodig hebt om dat echt goed vanaf de grond op te bouwen. Ja, dus denk naar de herbouw naar de Tweede Wereldoorlog. Ik bedoel, als je zegt het hele systeem stort in, je moet het helemaal opnieuw opbouwen, dan ben je even bezig. Nou, dus de afbouw en omvorming van bestaande instituten. Wat dus met name daar vraagt een ontzettend goed doortastend heel duidelijk beleid. Want ja, die instituten zitten natuurlijk met hun machtsbasis, met hun belangen, met hun carrière, met hun opgebouwde zekerheden en noem maar op. Dus je moet heel wat heilige huisjes toch omver halen. Dus wat ik net al even noemde, boven alles veiligstellen van basisbehoeften. Want dat zijn gewoon dingen dus duidelijk. Je kunt zeggen van nou ja, het economisch systeem functioneel even niet helemaal goed, maar in ieder geval iedereen heeft het eten en andere dingen lopen ook. Het verzorgen van educatieinitiatieven, zorgen dat je iedereen bijzonder goed voorlicht. Bittere noodzaken, want net als wij er nu een halve avond over kunnen praten, of nee, in dit geval niet over namelijk, maar in de pauze met elkaar. Je hebt ontzettend veel uit te leggen. Je moet helemaal een leger hebben aan mensen die dus gewoon uitleggen wat er gebeurt en waarom het gebeurt. Dus ik heb straks al een paar keer gezegd waarom ik op dat filmpje even ertussen voegde van lokale systemen vooral naar kijken. Dus let vooral op met opnieuw gaan zoeken naar een compleet landelijk of zelfs Europees systeem, waar we helaas met EMS en andere ontwikkelingen op het moment een beetje tegenaan zitten te hikken. Ik zeg helaas, omdat een van de valkuilen van het basisinkomen, het zou wel eens een absolute registratie van personen kunnen worden. Waarvan iedereen zegt van ja goed, we hebben het over de vrijheid van het individu. Ja, maar goed, iedereen moet helemaal in een database zitten om te kijken of hij wel recht heeft op het basisinkomen, of hij het niet 2 keer krijgt van 2 verschillende gemeentes. SMS wordt dus al goed vastgelegd worden, weet je wat. Laten we ook meteen voorzien van een implantchip, dan hebben we dat probleem tenminste opgelost, kunnen we scannen of hij wel recht op heeft. Nou, en iedereen heeft een basisinkomen, dus wat doe je nou moeilijk? Je krijgt €1000 in de maand, je hoeft er niks voor te doen, je moet alleen even een chip laten zetten en je doet mee in het systeem.
Het is dus een bijzonder reëel gevaar wat aan het basisinkomen vastzit. Want iedereen zal meteen roepen, je moet het checken. Ja? Ja, zo'n chip, ik bedoel, dat kunt toch ook via het SOPN-nummer? Precies. Je bent toch al geregistreerd in die zin? Dat klopt. Maar als je dus ziet, dat is de zogenaamde verichip en dergelijke al enige jaren door het bedrijfsleven ontwikkeld is. En dat er meer van dat soort systemen liggen die steeds meer naar elkaar toe groeien. Dus ja, maar dat associëren mensen toch vooral met de nieuwe wereldorde, het merkteken van het beest, zoals we zo zeggen. Ja, precies. Dus inderdaad, dus soms wordt ook gezegd van de chip heeft iets van het teken van het beest inderdaad. Is ook op dezelfde bepaalde manier, op dezelfde manier als ik denk als je het zo brengt, dan worden mensen toch wel heel huiverig, omdat ze dan eigenlijk... Nou ja, hangt er maar vanaf, want het is dan weer een heel duidelijk voorbeeld hoe snel wij huiverig worden. Als we dus even beseffen dat al onze huisdieren intussen zo goed als gechipt zijn. En, ja, dat is ook gedaan juist om ons te wennen aan het idee van chippen. Dat zou je kunnen zeggen, of dat zou je zo kunnen zien. En je ziet daarnaast dat er dan dus opgewekt gepraat wordt over het chippen van gevangenen en dergelijke, en over meer van dat soort dingen. Dan zie je dus dat die beweging al een hele poos tegenaan zit te hikken. Dus zometeen welkom in het nieuwe systeem. Goed geregistreerd, goed gechipt en ondertussen, ja, je hebt wel recht op van alles. Alles is gratis gezondheidszorg, gratis dit en gratis dat. Ja, maar je moet wel zorgen dat je er geen oneigenlijk gebruik hebt gemaakt van het systeem. Snap je? Niet om de bestaande machtsbasis te behouden. Ja. En dat vertrouwen moet je de mensheid geven, want anders gaan ze dat... Juist. Maar daar zit ook precies dus de crux, die dus de komende tijd... Dat moet je echt duidelijk uitleggen en... Ja. Je zou nog een situatie kunnen hebben dat je zo meteen moet concluderen van oei, we zijn helemaal niet blij met het basisinkomen wat we nu hebben. Nou ja, dat zit hem dus vooral in dat gebeuren. Registratie, vastlegging van persoonsgegevens. Ik denk gegeven dat de goede mensen achter dat systeem zitten, automatische vertaling, internet, wellicht chip, waar ik daar helemaal niet in geloof, maar gegeven dat daar goede bedoelingen achter zit, kan het ook transparant ook heel positief werkt. Het is nu alleen maar omdat het systeem misbruikt wordt. Ja. Maar bijvoorbeeld elektronisch geld en wat jij zegt, alles in de database, als er goede bedoelingen achter zitten, hoeft dat niet verkeerd te zijn. Het kan helemaal transparant zijn. Het zou een hele mooie oplossing voor geld kunnen zijn. Het zou ook kunnen, maar ja. je ziet het aan allerlei dingen van het elektronisch patiëntendossier tot noemen op allerlei andere bestanden. Soms af en toe de indruk dat de mens per definitie moeite heeft om met zulke dingen om te gaan. Maar ik denk dat dat komt opgezet vanuit verkeerde bedoelingen, maar in principe zou je iets ook ten goede zou kunnen keren, je zou het ten goede kunnen gebruiken. Ja, er zit een heel, daarom dat wat mij betreft moet het lokaal worden, dus dat het overzichtelijk is. En, ja. Sorry, wat ook nog? Ja, hoe doen ze dat in Brazilië? Want daar hebben ze qua registratie nog ook, volgens mij veel minder dan hier en daar hebben ze ook al hele concrete plannen. Weet je hoe ze dat daar doen? Ik weet niet hoe ze dat stuk daar precies doen, weet ik niet eerlijk gezegd. Nee, het is even... Nou, ik denk dat je dat makkelijk op kunt lossen met transparantie. Dus alles is zichtbaar. Ik kijk op jouw bankrekening, jij op mijne, we zien alles van iedereen overal. Precies, dus de transparantie is een heel belangrijk punt inderdaad. En inderdaad zorgen dat je dat dus op die manier kun je een hoop bereiken inderdaad. En dat is dus een vertrouwensbasis met elkaar kweken en zorgen dat je dus een soort intentieverklaring enzovoort. Je moet wel iets doen aan een soort bepaalde dekking om die systemen als het ware, zeker in de beginfase, te beschermen en ook als het ware te laten groeien op een manier die menselijk is. Hè? Het is niet de bedoeling dat het een vluchthaven wordt voor de maffia om eens even iets woest te doen. Ja, over nog de chips, want dat is wel huiverig. Het wekt wel huivering op, want wij zitten ook al heel lang met zo'n nieuws of informatie in ons achterhoofd dat de tijd zal wel naderen waar wij dan echt die chip zullen krijgen. Wij in onze lichaam willen wij eigenlijk toegang krijgen naar die voorziening dan. En ik denk dat wat er daarachter schuilt, waardoor wij angstig van kunnen worden, of we zelfs worden, dat het echt een controle is. En daar kan je echt niet meer van afwijken. Ja. Daar zit je echt gewoon vast, massaal vast. Maar dat is ook hetzelfde als wat wij in het begin van deze avond over hadden.
iedereen heeft zijn pinpas ook geaccepteerd. Ja, maar je staat bij zijn ja. apparaat en dat ding doet het niet meer. En Ja, dan sta je. maar dat blijft op een pasje. Het gaat Precies. meer om dat je dat chip zelf in je lichaam Het krijgt. gaat om je lichaam, Ja. integriteit. Dat is dat wat... Het zijn allemaal van die stapjes, tussenstapjes. En dat is vaak het probleem met dit soort dingen. Het zijn allemaal kleine stapjes. Waar je denkt, ja, je hebt toch helemaal geen bezwaar tegen een pinpas. Je hebt toch ook geen bezwaar dat ze je telefoon opluistert. Je hebt toch ook geen bezwaar. Nee, maar ondertussen gebeurt er iets wat niet meer klopt. Ja, maar het gaat erom dat er dus nu al op grote schaal een misbruik wordt gemaakt van je persoonsgegevens. Ja. En het recht op privacy, dat is een heel belangrijk goed voor de mensen. En dat moet je gewoon kunnen waarborgen. Kun je het niet waarborgen, dan moet je het niet doen. Precies. Kijk, en dan moet het systeem zo opgezet worden dat we het zelf kunnen controleren. Van wat is er dus, dat we er ook invloed op kunnen uitoefenen van, om het anders te doen. Snap je niet dat het wordt weggegeven, de macht, aan een bepaalde instantie, waar we dan geen invloed op kunnen uitoefenen. Daar gaat het om. Dat je dus dat je je zeggenschap zelf behoudt. Ja, maar het gezegde zegt het al, hè, macht corrumpeert. De mens heeft iets dat op het moment dat het te groot wordt en onpersoonlijk, dat het dan dus de neiging heeft om te corrumperen. Ja. Ik wil helemaal niet zeggen dat er nou mensen zitten her en der die dat allemaal bewust doen, maar op de een of andere manier van ja, nee, je moet alles wel onder controle houden. Hoe kun je anders, nou enzovoort. Dus binnen de kortste keren, en daarom mijn aversie tegen grote systemen. Ja, maar ik schets dus even dit met name om te laten zien dat het dus een ontzettend belangrijk aandachtspunt is bij een basisinkomen. Hoe je daarmee omgaat. Even kort dan. Ik denk wel dat na deze transitie, dat er zijn twee groepen. Of je bent bewust, dus je bent eerlijk en transparant, en je hebt dan de rest. Hè? Maar de rest die komt ook in dezelfde positie als de bewusten. Dus ik denk dan dat er geen machtscontrole en geen systeem moet wezen waar men in de gaten gehouden moet worden. Want dat is dan niet meer nodig. Nee. Maar goed, het lastig... Dat vind ik dan een nieuwe wereld, waar wij gewoon allemaal eigenlijk transparant zijn. Ja, nou dat is ook waarom ik moet zeggen van... Die overgang. Hè? Ja, dus we zitten dus in die transitie, in die overgang. Je zou je inderdaad kunnen afvragen, is er uiteindelijk toch geld nodig of is het ook dat alleen maar een overgangssituatie? Maar goed, je hebt iets nodig met de ruim naar enzovoort. Dus dat is, ja, maar daar kun je nog een hele avond over vullen, alleen om dat uit te doen. Die implantchip is ook erg veel over te zeggen. Ja. Even kijken hoor. Dus bijsturen enkel op hoofdlijnen en kaders. Hè, dus je moet wel iets aangeven wat ik straks even in ieder geval geen aantasting van de natuur. In principe als uitgangspunt, anders een flinke belasting daarop. En de vrijheid om te doen en te laten wat je wil, maar wel met een enige mate van richting, dat je het beste neemt wat voorhanden is voor jezelf en voor de samenleving. En voor jezelf is het al discutabel, maar in ieder geval voor de samenleving. En dus dat je zorgt dat je dus, wat nu bijvoorbeeld gebeurt, heel veel dingen blijven onder patenten liggen, wat uitvindingen zijn die eigenlijk super essentieel zijn voor de samenleving. Dus denk aan een auto op water, denk aan allerlei andere vindingen. En ja, dat had gewoon, daar had nou die 200 miljard van die banken, die had beter in zoiets gekund. Nou, dit is dan ook, dus als je waar, dus dat zijn een soort basisdingen van, die je dus minimaal ergens wel moet neerleggen van, om dus een beetje richting te houden in het geheel. Ja, en dus wat we al eerder noemden, mensen persoonlijk begeleiden en het omvormen en afschaffen van heel veel wet en regelgeving. Het bedenken is geen probleem. Het is geen probleem om te bedenken hoe het moet. Het is geen probleem om te bedenken wat nou hartstikke idee voor iedereen een basisinkomen, huppakee voor iedereen gratis gezondheid enzovoort. Nee, maar het gaat over de juiste manier van invoeren en daar zit de voet al. Ja. En dat is ook met al, wat ik ook noemde in het begin, er zijn tig systemen, bibliotheken vol over hoe de verandering van het economisch systeem moet en hoe het wenselijk zou zijn. Maar allemaal met het punt van invoering. En dan kom je dus heel erg op die machtsbasis en daarom iedere keer weer van we moeten bij onszelf beginnen. Wij moeten zorgen dat wij van binnenuit die verandering die wij willen neerzetten. Maar dat betekent niet dat we ons los moeten maken van onze medemensen of de samenleving. Dus dat is een heel tricky punt. En we kunnen ons isoleren en zeggen van weet je wat, we beginnen gewoon een commune en gaan met z'n allen in het oerwoud in de Amazone zitten of op de Hoge Veluwe ergens. Wat heel veel is gedaan, heel veel groepen mensen die dat hebben gedaan. Ik kan alleen maar heel nadrukkelijk noemen, meer dan 90% ervan is hartstikke mislukt. En met name vanwege het te ver gaan isoleren. Ja. Op een heleboel manieren zitten we toch met een interactie met medemensen samenleving. Ja. Ja. En het hele totaal van het proces. Precies. Ja.
Dat kun je niet isoleren ergens, het werkt gewoon. Ja, maar goed, je hebt wel stammen, zoals Indianenstammen en Amazonen, die kiezen er bewust voor om hun eigen weg te volgen en dat is ook goed. Maar die zitten vaak wel in een ander proces natuurlijk. Hè? Die zitten in de keuze of ze wel of niet zullen deelnemen aan de huidige. Nee, maar wat is daar mis mee? Ik bedoel, je kunt het niet opleggen. Nee, het is ook niet mis. Er is niks mis mee, maar het is een totaal proces van de mensheid wat we doen. Dus gaat er allemaal in mee. Ja, dat weet ik Het is een onderdeel van. Ja, maar iedereen heeft allemaal verschillende bewustzijnsniveaus. En je kunt niet verwachten dat iedereen, we hebben ook allemaal een eigen visie, dus je kunt niet verwachten dat iedereen daar hetzelfde over denkt. Want dit wordt nu zo gebracht, maar het is maar een visie. Het is niet zo dat het zo zou moeten. Nee, dat is ook ik zie er nogal wat haken en ogen aan zitten van, als ik dit zo aan de mensen zou uitleggen, als mensen zeggen van, als ik ga voor SOPN de straat op en ik zou dat zo uitleggen, dan denk ik gewoon dat 9 van de 10 zeggen, ja, maar daar heb ik geen zin in. Nee, maar je moet ook even bedenken, dit zijn alleen maar even kaders. Je had hier nog 5 bladzijden achter kunnen plakken van wat er allemaal nog meer bij komt kijken. Hè? Maar even... Nee, maar goed, dan wordt het al gelijk onderzichtig en niet transparant. Weet je, dan is het wel gelijk, het wordt weer ingewikkeld. Als ik het zo zie, dan wordt het weer, is het weinig, het gaat juist om dat we dus eigenlijk een beetje simpeler gaan denken. In die zin van zoeken naar voor de hand liggende oplossingen en niet meer in die structuren. Maar kijk, eigenlijk moeten we nu gewoon niet meer vanuit het systeem denken, maar gewoon een hele nieuwe visie krijgen op en een nieuwe oplossingen vinden. Niet vanuit het bestaande systeem, maar gewoon iets nieuws neerzetten. Dat lijkt me in die zin veel meer voor de hand liggend dan vanuit het bestaande systeem het systeem weer gaan herstructureren. Want je kunt 2 dingen doen, denk ik, als ik even mag interpreteren. Je kunt zeggen van we wachten gewoon tot het huidige systeem instort. En dan gaan we kijken hoe we dus helemaal een nieuw systeem neerzetten. Of een nieuwe structuur, of we geven iedereen alle ruimte om alles zelf te doen enzovoort. Of je kunt zeggen, wacht even, op het moment dat de boel instort, ik noem straks het voorbeeld van voedsel in een gemiddelde stad. Na 3 dagen is dat op. Dan kun je zeggen van nou, hupsakee, we zijn hartstikke vrij, het systeem is zojuist ingestort. Maar we moeten dus nu al werken aan die transitie, aan die overgang. Daar noem ik het ook, van je moet op een gegeven moment wel de boel ook kunnen opvangen. Er zijn mensen die zorg nodig hebben, die moeten voedsel organiseren enzovoort. Je moet allerlei systemen ontwikkelen om te zorgen dat je dus die transitie überhaupt kunt maken. Dus als je zegt van, laat de boel, de boel stort in en nou, dan beginnen we gewoon vandaag opnieuw. Maar ik hoorde net zeggen van dat je die €800 op de baasinkomen is voor een gedeelte. Ja, moet het zelf invullen door middel van eigen voedselvoorziening. Maar dat was mijn suggestie even voor de duidelijkheid. Hè? Nee, maar dat bedoel je dan zo dat wij dan zelf ons voedsel moeten gaan verbouwen, dat we dus allemaal zelf met onze schep, met een hark de tuin gaan. Nou, ik kan het nog en... sterker vertellen, op het moment in tientallen, zo niet honderden intussen steden gebeurt dat al. Dan worden dus gewoon openbare plekken ter beschikking gesteld voor zogenaamde stadslandbouw, de eetbare stad, allerlei initiatieven die dus gebeuren, juist om te zorgen dat die bewoners dus zelf iets kunnen en mogen gaan doen. Omdat ook heel veel overheden gewoon zien dat ze het geld niet meer hebben. Je kunt wel roepen, ja, ik heb recht op mijn geld enzovoort. Kijk naar Amerika, waar dus, de economische recessie nog veel verder doorgevoerd is dan hier en nog veel ernstiger is. En je ziet dus dat daar gewoon complete dorpen gewoon bijna leeg zijn en mensen daar dus in tentenkampen bivakeren en hun eigen groenten verbouwen, tot zelfs midden in de grote steden aan toe. En dat is dus die ontwikkeling die dus nu aan de gang is. Ik wil niet zeggen dat dat nou zalig is of zo zou moeten, maar wel dat het een deel is van dat veranderingsproces. Ja, maar weet je, het is natuurlijk, ik heb het idee dat we nu een beetje teruggaan naar de middeleeuwen, in die zin dat we dus, het komt heel primitief over. Ik wil niet zeggen dat het verkeerd is, maar ik denk dat die huidige technologie, of als die technologie nu een keer wordt vrijgegeven, dan is het volgens mij helemaal niet nodig. Want stel nu dat je dus een replicator hebt bijvoorbeeld, dan kun je dus met één druk op de knop kun je zelf voedsel creëren, zou ik zeggen. Prima. Als dat er al is, ik weet niet wat er is, maar goed, het zou dus zo kunnen zijn dat je dus dat er een apparaat is dat gewoon kan materialiseren, het voedsel kan materialiseren. Ik noem maar een zijstraat. Ja, maar je moet beide doen. Je kunt het één doen en het ander niet uitsluiten. Je moet zorgen dat je allebei de kanten ontwikkelt. Het is allebei nodig. Het is prima als het zo meteen zegt van nou weet je wat, dat zelfverbouw of groenten is helemaal niet nodig. Druk op de knop en je hebt 5 kisten sla. Ja. Ik zou nog even willen zien wat dan die kwaliteit is, hoe het zit en zo, maar even afgezien daarvan, maar je moet zorgen dat je dat dus, je moet het niet alles stil gaan zetten zo van nou weet je wat, we gaan alleen maar dat doen.
Dat is best een ontzettend risico namelijk. Het is juist, en dat is ook als onderdeel van individualiteit en diversiteit, zorg dat je zoveel als mogelijk alternatieven ontwikkelt. Die allemaal in staat zijn om dus een stuk te voorzien in de behoeften. Als je dat allemaal dus zich nu laat ontwikkelen, dan kun je zo meteen zeggen, hé, we zijn inderdaad, de economie zakt nog verder weg, we zijn in staat om dat op te vangen. En daar hoort alles bij. Hè? Dus er horen lokale geldsystemen bij, lokale voedselvoorziening, lokale energievoorziening, bewustzijnsverandering, enzovoort. En dat is ook die enorme klik waar we nu met z'n allen in zitten. We hebben bij een enorm groot gevaar erin zitten. Een flinke massa nog totaal zoiets heeft van nou, dat gaat gewoon eeuwig zo door. En die vinden het prima zo, die willen helemaal niet veranderen. Nee, ik vind het wel handig, prima. Als ze geen verantwoordelijkheid op moeten nemen. Ja. Dat is, dus ik zie ook wel niet zo gauw dat mensen dan zelf van voedsel, misschien doen ze dat dan wel, maar zelf energie opwekken. Ja goed, ik ben ook geen techneut, ik bedoel, ik zou niet weten wat ik moet doen, maar dat moet dan wel, dat moet dan weer georganiseerd worden als je het lokaal wil gaan doen. Ja, maar zorg dat de handvaten er zijn. Dat gebeurt op het moment al. Hè. Lokale energiecoöperaties, mensen die zelf energieinitiatieven nemen. Warmte, terugwinning uit het riool, zonnepanelen, windenergie, noem maar op. Aardewarmte. Aardewarmte, inderdaad, hè, geothermie. Het is allemaal in ontwikkeling en allemaal prima dat het gebeurt. Vooral laten gebeuren. Je moet alleen wel goed kijken dat je natuurlijk niet enorme investeringen gaat doen in dingen waarvan je denkt van wat is het rendement. Maar je kunt juist nu, kun je zeggen van laten we het geld dat er nu is, juist in dat soort dingen steken. Om te zorgen dat dus die overgang zo meteen iets soepeler kan worden gemaakt. Want het is echt serieus, het is geen enkel probleem om hier het ideaal te schetsen. Dus we produceren bij de groenten met één druk op de knop en 100% vrije energie. En iedereen gezond en gezondheidszorg is niet eens meer nodig, want iedereen is al hartstikke gezond. Maar het gaat om die overgang. En daar zit onze uitdaging om daar te komen. En dat lukt niet. Ja, maar dat komt niet op de oude manier. Dat is eigenlijk... Nee, dat zegt het ook niet. Nee, die evolutie is ook niet lineair. De stappen, de sprongen, kwantumsprongen gaat dat. Het is niet zo van, zo'n oude zo zie ik het niet gebeuren, moet ik eerlijk zeggen. Ik snap het ook niet helemaal, want ik bedoel, energie, we zijn een energiemaatschappij, dus stel ik me een fabriek voor die energie levert. Ik bedoel, alleen het is op het oude systeem, nou, die zooi haal je weg en je zet Tesla-energie neer. Ja. Dus die leidingen lopen eraf, dus iedereen heeft al vrije energie. Ja. Precies. Dus maar die heel simpel. Overgang moet even gemaakt kunnen worden. Als je opvang hebt, bedoel je? Ga volgende week even voor 7 miljard mensen Tesla-energie leveren. Ja, ik snap het. Ga even voor 7 miljard mensen voedsel leveren. Dat weet je niet. Dus je moet gewoon heel praktisch kijken, heel pragmatisch. Het is allemaal goed wat er gebeurt. Er zijn 100% goede idealen, maar die zijn niet volgende week gerealiseerd. Nee. Zelfs al zou je nu die 200 miljard waar we het straks over hadden, nu ter beschikking stellen voor dat soort dingen, dan zijn ze niet volgende week allemaal klaar. Dus je moet tussenstappen maken, en dat is juist zo belangrijk, want we echt een proces van transitie hebben, van stapje, net als bij het basisinkomen, 10% per zoveel maanden, of misschien zelfs 10% per jaar, om dat aan te wennen. Nou, zo meteen de boel inklapt, dan krijgen we een compleet nieuwe situatie, maar ook een ontzettende chaos. Ja, maar nu al chaos hoor, ik bedoel, dat is niet... Het is nu al een chaotische tijd, vind ik. Het is niet zo nee, maar over chaos heb ik het over geen voedsel meer hebben, geen riolering die meer werkt, geen energie meer hebben en niets meer hebben. En dan roepen van, ja, we beginnen nu een nieuwe samenleving. Waarmee dan? Er is helemaal niets meer. Volgende week is er geen voedsel meer. En dus dan moet je even heel praktisch kijken naar dat die dingen zullen dus ergens geregeld moeten worden. Dus je gaat er gewoon vanuit dat het allemaal in die zin in elkaar stort? Nee, daar ga ik niet vanuit, maar ik zeg dat je er wel rekening mee moet houden. Dat je die ontwikkeling, dat een mogelijk scenario is. En dat je dus nu al met z'n allen, en dat gebeurt met al die verschillende systemen, van LEDs tot lokaal voedselverbouw tot noem maar op, daar allemaal bij horen. En prima dat we werken aan die idealen en dat je die zo meteen zegt, nou die andere dingen zijn er niet meer nodig. Dat hoort er allemaal bij. De logica is dat naarmate je meer zelfvoorzienend bent, ben je minder afhankelijk van dat geldsysteem en dus kun je die klanten zo opvangen. Daarbij de tegenkrachten zijn vooral globalistisch bezig en de antwoord op is net lokaal, zodat je kunt overleven. Precies. Ja. Dus zorg inderdaad dat je dus die lokale individu of een kleine gemeenschap, dat je die faciliteert. Dan kom je automatisch ook weer bij het lokale geld uit. Dan blijf je waarde dus binnen je eigen regio. Dan kun je op die manier je eigen systeem opbouwen. Want nu zitten wij eigenlijk, even heel onvriendelijk gezegd, heel vaak te werken voor aandeelhouders ergens in de verte. Die daar dus profijt van hebben.
Dat geld verdwijnt op allerlei manieren naar het buitenland. In de minder ontwikkelde landen, waar mensen in compounds wonen met familie en vrienden, werkt het al zo. Want die vangen het zo op en zijn dus ook minder afhankelijk van die geldeconomie. Maar ze hebben ook minder geld. Maar hun overlevingskansen in zo'n situatie zijn dus vele malen groter dan in de ontwikkelde wereld, omdat zij zijn ervan afhankelijk. Ja, dus precies, dat is ook een heel aparte situatie. Hè? Dus inderdaad, de derde wereld, even cru gezegd, zal minder te lijden hebben van een instorting dan wij zelf. Ja. Op het platteland was geen hongerwinter. Sorry? Op het platteland was geen hongerwinter. Nou ja, bijvoorbeeld. Ja. Dus dat zijn ook van die dingen waar we dus van kunnen leren, van dat is dus waar het over gaat. En in de jaren 30 van de crisis had 80% van alle mensen nog een moestuin. Niemand had een bankrekening of laat staan een creditcard. Ja. Dat ik geloof 80% van alle mensen nog een moestuin had. Die heeft dat nu nog. Ja. De situatie die ze veel. Die crisis die, als je doorzet, wat ik wel verwacht, is vele malen erger. Ja. Ja. Dus ik denk dat je suggestie die ze wel klopt. Het is lokaal, het is zelfvoorzienend zijn, zowel voedsel als energie. Ja. Dat zijn belangrijke argumenten. Ja. Ik wou het hier eigenlijk maar even bij laten. Ik heb volgens mij dus inderdaad verschillende aspecten proberen te benoemen. Ik wil absoluut niet zeggen dat ik de waarheid propageer of iets dergelijks. Alleen hopelijk een aantal aanzetten heb gegeven om in ieder geval kritisch over na te denken. Om te zien dat we bij onszelf moeten beginnen. En dat er dus een heleboel ingangen zijn om dat proces in gang te zetten. En ik denk dus dat de laatste zin wat mij betreft van deze sheet het belangrijkste is. De wereld en het opgebouwde beter achterlaten voor onze kinderen. Dat die daarmee verder kunnen. Goed. Ja,